Wij wachten nog even op de fractie van de ChristenUnie, maar die zijn door de G4 gemaand om te komen, lijkt mij. Ik kijk even naar de G4. Ze komen eraan. Dan open ik deze vergadering en ik heet u allen van harte welkom in deze vergadering waarin de raadsdebatten zullen plaatsvinden van 24 april. En ik heet u ook op de tribune van harte welkom en ook iedereen die meekijkt, meeluistert, heet ik van harte welkom. Ik heb de vergadering geopend en ik ga nu verder met het vaststellen van de agenda. Er zijn heel wat agendapunten en ik stel u voor om deze conform het aan u toegereikte om die zo conform af te handelen. En als eerste agendapunt staat de exploitatievorm voor Zonnepark Oosterweilanden op de agenda in deze raadsdebatten. En ik wil als eerste iemand van GBT het woord geven, de heer Laarman. Ik heb geprobeerd om alle bordjes een beetje mijn kant op te krijgen, maar als het niet helemaal lukt, dan word ik wel geholpen bij namen. Dat lijkt me wel makkelijk. De heer Laarman, ik geef u als eerste het woord. Zal ik hem even aanduwen? Ja. Dank u, voorzitter. Ja, we zijn als GBT-fractie behoorlijk verrast en verbaasd dat het college voor scenario 2 kiest om zelf de realisatie en exploitatie van het zonnepark wil gaan uitvoeren. En waarom zijn we dan zo verrast? Omdat we afgelopen september een besluit hebben genomen over de beleidskader duurzame energie Twenterand. Een beleidskader dat door dit college is opgesteld en waarin ze zelf weer aangegeven, en ik citeer nu, de gemeente is in principe zelf geen ontwikkelaar van energieprojecten. Dat wil zeggen, doet zelf geen financiële risicovolle investeringen. En nu, nog een half jaar later, na de vaststelling van dit beleidskader, komt het college met het voorstel om zelf wel een risicovolle investering en exploitatie te doen. Ook is in het beleidskader over scenario 3 is geschreven, en namelijk het volgende. De gemeente kan bijvoorbeeld bij zonnevelden op eigen gronden regie voeren, al dan niet in samenwerking met lokale coöperatie of stichting, op welke marktpartijen worden uitgenodigd. Bij de initiatiefnemers wordt de vraag neergelegd of een deel van de opbrengst van het project ten goede kan komen aan een maatschappelijke meerwaarde voor de lokale gemeenschap, ter verbetering van de lokale leefomgeving en bevordering van het draagvlak. Dan vragen wij ons af, welke afweging heeft het college gemaakt om scenario 2 te kiezen? Dit druist eigenlijk tegen het beleidskader duurzame energie Twenterand in, waarin scenario 2 juist als niet wenselijk voorkomt. En waarom wordt niet gekozen voor scenario 3 in een coöperatievorm? Is er überhaupt met plaatselijke partijen gesproken, vragen wij ons af. In het stuk wat nu voor ligt geeft u aan dat het zelf exploiteren van een zonnepark het meest maatschappelijk en financieel rendement geeft. Daar waar het rendement het grootste is, zijn ook de risico's het grootst. De raad wordt gevraagd akkoord te gaan met een lening van 11 miljoen. Dat is een behoorlijk bedrag en binnen onze fractie rijst de vraag, moeten we als gemeente zelf de risico's gaan lopen met een dergelijke grote lening? U heeft twee bureaus in de arm genomen om de risico's in beeld te brengen. Maar deze twee rapporten hebben ons nog niet voldoende overtuigd geraakt. Het ene rapport gaat meer in op de aanbesteding en staatssteunregels en alles wat hierbij komt kijken. Het andere rapport gaat meer over het toezicht van de gemeente op de risico's en de afdekking daarvan van de verbonden partij, de BV in deze. En wat betekent dat voor de accountantscontrole van de gemeente en welke punten van toezicht door de gemeente aandacht moet krijgen. De BDO, het tweede rapport, heeft de vinger wel op een aantal zeerde plekken gelegd, zoals de hoogte van de lening, is mogelijk niet toereikend bij tegenvallende aanbestedingsresultaten. En dekkingbasis, de SDE, de subsidie, is niet goed geregeld.
Maar er zijn nog wel veel meer punten die vragen om een nadere toelichting. Maar ik weet niet of het in dit debat nu wel eindelijk zo geschikt is om hierover dieper over in te gaan. Het ontbreekt wat ons betreft ook de financiële onderbouwing. Een simpele begroting, maar wat levert ons scenario 1 ten opzichte van 2 of 3 nu werkelijk op en ten opzichte van elkaar en de risico's die zich met elkaar meebrengen? Een business case is niet bij de stukken gevoegd en er worden sumier enkele cijfers genoemd. Zo konden we lezen dat er bij scenario 2 rekening wordt gehouden met 60.000 euro aan exploitatiekosten per jaar. En dat dit de lessen komt van het resultaat. Maar wat is dan het verwachte resultaat? Een stopcontact van Enexis kost 420.000 euro exclusief BTW. Geeft Enexis dan ook de garantie dat er continu de volledige stroom aan het net geleverd kan worden? Zo niet, dan gaat dit ten koste van opbrems. Vorige week was namelijk nog in het nieuws dat het net in Groningen niet voldoende toereikend is om alle zonnevelden goed te kunnen, de stroom goed te kunnen transporteren. Hoe zit dat nu hier in Twenteland? Op grond van de aangeleverde informatie kan de GPT-fractie op dit moment niet een goed afgewogen besluit nemen. U zult ons op een andere manier moeten bijpraten en overtuigen waarom wij een lening van 11 miljoen, waarvan geen financiële onderbouwing bij zit, en waar de opbrengsten en de risico's niet duidelijk in beeld brengen, waarom wij dit besluit moeten nemen. Op dit moment zijn we hier daar nog niet toe in staat en zien eigenlijk een nader raadsinfo waar we een business case zien en de voor's en tegen nog tegen elkaar wordt afgewogen. Lijkt ons de beste op dit moment, maar we zijn weer benieuwd hoe andere fracties tegen dit dit punt aankijken. Dat was mijn eerste inbreng. Dank u wel. Ik ben precies binnen de 5 minuten klaar. Dan geef ik als tweede het woord aan de heer Reusken. Aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Laat ik beginnen om te zeggen dat de Partij van de Arbeid GroenLinks vindt dat het goed is dat we in Twenterand dit willen gaan realiseren. Want we moeten met elkaar realiseren en beseffen dat we op zoek moeten gaan naar andere alternatieven voor energiebronnen. En daar is zonne-energie er één van. Echter, als we kijken naar het voorstel wat er nu ligt, vraagt de Partij van de Arbeid en GroenLinks zich af, moet dit op deze manier? En moet de gemeente zelf voor ondernemer gaan spelen? Juist nu zouden we moeten gaan om te kijken hoe kunnen we zorgen voor draagvlak. Draagvlak in de lokale gemeenschap, draagvlak bij inwoners en draagvlak bij ondernemers. Argumenten die u ook zelf gebruikt in uw raadsvoorstel, want u zegt verderop in uw raadsvoorstel, bij de toekomst waar we duurzaamheid gaan ontwikkelen, moeten we juist ook die coöperatie niet gaan uitsluiten. Argumenten die u gebruikt zijn ook niet altijd even valide om die coöperatie uit te schakelen. U zegt, de gemeente heeft dan minder invloed. En tegelijkertijd zegt u, maar we willen wel graag werken aan draagvlak. Ik vind dat zelf tegenstrijdig met elkaar. U zegt ook dat het afbreukrisico groot is, omdat de coöperatie werkt met vrijwilligers. Me dunkt, op het moment dat u met inwoners die betrokken zijn en daar zich willen voor in willen zetten, en met ondernemers, heeft u juist die kennis in huis die u nodig heeft. U heeft draagvlak in huis, dat maakt het verhaal veel sterker. Want u zegt zelf ook, we moeten externe kennis naar binnen halen, want we hebben die kennis niet in huis. Dus dit raadsvoorstel zegt u, we willen ondernemers spelen, tegelijkertijd vraagt u zichzelf ook af, kunnen we dit zelf wel? Dus ik vind dat onvoldoende onderbouwd. Verder, en dat gaf de heer Lama net ook al aan, is het onduidelijk op welke manier het businessmodel eronder zit en hoe de financiering eruit ziet. In het stuk wordt gezegd dat de opbrengsten straks ten goede zullen komen aan een duurzaamheidsfonds en een nog in te stellen duurzaamheidsfonds. Ik denk dat we hier met dit raadsvoorstel zouden af moeten spelen, dat af zouden moeten spreken. Dat doen we gewoon. En dat besluit nemen we nu ook met elkaar. Verder ben ik ook wel benieuwd van het zonnepark wordt uitgesmeerd over een periode van 25 jaar en daarna wordt het weer afgebroken. Terwijl we juist in 2030, als ik het goed herinner, ik zie de wethouder ja knikken, willen we al een aantal stappen hebben gemaakt. Gaan we dan iets afbreken wat juist misschien nog wel steeds zou kunnen bijdragen aan die duurzaamheidsdoelstellingen? Ik zou graag daar nog een reactie op de wethouder op willen hebben. Al met al, voor ons levert het nog veel vragen, maar vooral ook een oproep om toch grondig te gaan onderzoeken
of die coöperatie niet haalbaar is en of dat niet de eerste keus zou moeten zijn. Dank u wel. Dank u wel. Dan geef ik nu het woord aan de heer Veldmeijer van de PVV. Aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Dat is voor mij de eerste keer. En ik had eigenlijk normaal een ordevoorstel willen doen, omdat, zo ben ik dat gewend, er zitten insprekers op de tribune. Dan had ik het verzoek gedaan om agenda punt 2 naar 1 over te hevelen. Maar goed, dat de volgende keer. Voorzitter, het is een bijzondere avond. Een zeer bijzondere avond. Terwijl GBT en ChristenUnie slapeloze nachten hebben, omdat de zwembadkwestie als eerste moet worden opgelost, en veel mensen dit als een oplosbare kwestie zien, laat de gemeente Twente Rand in dit dossier zien wat nou eigenlijk de oplossing is. De gemeente heeft namelijk de intentie om ondernemertje te spelen. Of het nu een Grand Café moet worden of een zonnepark, we gaan het gewoon zelf doen. En het kan natuurlijk ook met het zwembad. Waarom niet? Wethouder van Abbema achter de kassa, want ze heeft economie in haar portefeuille. Wethouder Binnenmars vermoedt zich met het peuter zwemmen. Engbert's hoofd afval, water en energie. En onze burgemeester wordt hoofd van het recreatieteam. En zo lossen we het probleem zwembad hierop. Voorzitter, de PVV ziet er niets in. Ambtenaren die ondernemertjes spelen. Dit gaat ellende opleveren. Kijk naar provinciale dossiers als XL Business Park en Technology Base Twente. Dit heeft tientallen miljoenen gemeenschapsgeld gekost. Verdampt, verkwanseld. En de oplossing op XL Business Park is door ondernemers gekomen en niet door ambtenaren. Wat is de volgende stap? Een oliebollenkraam, een Grand Café, schoenmaker. Ik wil u graag verzoeken om u zich te houden aan het onderwerp. Graag. Schoenmaker blijft bij je leest, zeggen wij. Het is gewoon een ordinair verdienmodel. Over de ruggen van de belastingbetalers. Het klimaat is big business, een subsidie-economie. Handige jongens die steenrijk worden over de ruggen van de belastingbetalers. En Twente Rand wil nu meedoen met de grote jongens. Want wat zij kunnen, kunnen wij nog veel beter, denkt de gemeente. En met het verdiende geld willen ze nog meer zonnepanelen, windmolens, biomassa en wie weet wat nog meer opstarten. Klopt dit? Vragen wij aan wethouder van Abbema. Voorzitter. Even een voorbeeld. Op 19 april vorige week was het 28 graden. Deze hele dag is er in Nederland zonne-energie opgewekt voor alleen Enschede. De hele dag 28 graden en alleen Enschede is van energie voorzien. En als we op deze dag ook alle andere energiebronnen bekijken, zon, wind, bio, is er nu eens voldoende energie opgewekt voor een stad als Den Haag. Een heilloze weg. Klimaatwaanzin. En als u besluit het toch te doen, we stemmen sowieso tegen, laat dan de eventuele opbrengsten terugvloeien naar de burgers in de vorm van belastingverlaging. De aarde vergaat namelijk niet, want het klimaat verandert al honderden jaren. Ook toen we nog geen auto's hadden en geen fabrieken. Wacht op de innovatie van het bedrijfsleven, wacht op thorium, veilig en CO2-vrij. En wij hebben maar 13 centrales nodig, thoriumcentrales nodig, om heel Nederland van constante energie te voorzien. En de kosten zijn peanuts vergeleken met de miljarden van nu. Stop met de huidige waanzin, gebruik je boerenverstand. We hebben wel de volgende vragen. Vraag 1. Zijn er al andere gemeentes die dit doen? Keuze 2. Zo ja, welke en wat zijn de ervaringen? Zonne-energie wordt niet opgeslagen. Welke stroom krijgen de huishoudens 's nachts en in de winter en als de zon niet schijnt? 3. Wat is het beoogde netto resultaat per jaar? En over 25 jaar. En waarom is er geen risicoanalyse gemaakt? BDO adviseert het wel. Komt dit nog? En wat? En u schrijft dat de keuze voor eigen exploitatie niet op bezwaren zal stuiten. Waar komt deze zelfingenomenheid vandaan? En kunt u ons exact vertellen met hoeveel de maandelijkse lasten voor de 3000 huishoudens gaan dalen per maand? Dat was het, voorzitter. Dank u wel. Dan geef ik nu het woord aan de heer Kobus van de VVD. Aan u het woord. Ja. Ja, voorzitter. Ik zal hier niet zo lang verhaal van maken als mijn voorgangers. Maar wij kijken als VVD hier toch iets anders tegenaan.
Gezien de duurzaamheidsdoelstellingen waar we als gemeente voor staan en de verwachte opbrengsten van dit zonnepark, kan de VVD instemmen met deze gekozen exploitatievorm. Om te komen tot de hoogste opbrengst is scenario 2 de meest geschikte. Het exploiteren van een dergelijk zonnepark lijkt ons toch niet zo heel moeilijk, dus dat kan de gemeente prima zelf. Daarnaast lijkt het ook niet zo heel makkelijk om geschikte partners te vinden voor dit project, aangezien die een flink aandeel in de opbrengst zullen gaan opeisen. Het aandeel zal dan ook flink slinken. Het vormen van een duurzaamheidsreserve is op deze manier het best gewaarborgd. De VVD hoopt dan ook op een spoedige opzet van dit park, waarbij dan ook snel de opbrengsten gerealiseerd kunnen worden. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan het CDA. Heer Helder, aan u het woord. Dank u wel, mevrouw voorzitter. Nou, op zich een prima voorstel om een zonnepark aan te leggen. Dat is op zich voor ons geen probleem. Alleen de vraag is, op welke wijze ga je dat doen? Er zijn, de voorganger al gememoreerd hebben, een aantal scenario's uitgewerkt. En ondanks de eerste voorkeur van de stuurgroep, die toch voor scenario 1 koos, is nu het voorstel voorgelegd voor scenario 2. Ook verbazingwekkend. In de bijgeleverde stukken, en in het bijzonder in het rapport van BDO, wordt een aantal opmerkingen gemaakt en adviezen gegeven die wat ons betreft de vraag oproept of de keuze voor scenario 2 wel de beste is. Uit opmerkingen en adviezen komt wat ons betreft een beeld naar voren dat nader uitwerking en onderzoek van de gekozen scenario's meer dan wenselijk is. Een aantal van deze opmerkingen wil ik erbij graag in het bijzonder noemen. Het ontbreken en vastleggen externe toetsing business case als mede ontbreken oplegnotitie met uitgangspunten. Er is geen zichtbare risicoanalyse opgesteld. Er is geen vertaling naar kans en impact heeft plaatsgevonden, als mede een financiële vertaling heeft plaatsgevonden. Kaststromen, eerste 15 jaar, net toereikend voor betaling, rente en de aflossing van de 11 miljoen lening die de gemeente af moet sluiten. Hoogte van de lening van 11 miljoen, mogelijk niet toereikend voor tegenvallende aanbestedingsresultaten. Tevens wordt er een advies gegeven door de BDO. Wij adviseren u in dit dossier en wellicht beter in de advies nodig aan het college, goed vast te leggen waarom u van mening bent dat financiering van de BV passend is. En zo worden in het rapport een grote hoeveelheid adviezen en opmerkingen gemaakt die bij ons de vraag oproept of de keuze voor scenario 2 het waard is om als gemeente het risico te nemen om het zonnepark zelf te accepteren. De vraag is ook als wij als gemeente überhaupt als ondernemer op willen treden en voor de komende 25 jaar met alle risico's die er mogelijk aan verbonden zijn. Het lijkt op het eerste oog wellicht financieel aantrekkelijk, maar brengt ook veel onzekerheden en risico's met zich mee. En de vraag als wij als ondernemers hierbij betrokken willen zijn. Wij zouden graag van de portefeuille een toelichting zien waarom er toch verkozen is voor dit scenario. En waarom wij als gemeente het risico zouden moeten lopen om 25 jaar aan dit scenario verbonden te moeten zijn. Het voorstel om de opbrengst onder te brengen in de vorm duurzaamheidsreserve is voor ons betreft wel een goed voorstel. Maar dat kan bij elk scenario. Tot zover. Dank u wel. Dan hebben we de eerste ronde gehad. Ik kom nog even terug op de opmerking die door de heer Veldmeijer is gemaakt over de vaststellen van de agenda. Het is natuurlijk altijd een spanningsveld waarbij er ook op de tribune mensen kunnen zitten voor een onderwerp wat als eerste op de agenda staat, waarbij vervolgens dan geen insprekers zijn, maar wel belangstellenden. Vervolgens kan het zijn dat sommige insprekers zeggen van nou, ik kan er om zo laat zijn. Dus vandaar dat wij de agenda gewoon conform het voorstel afwerken, omdat er ook allerlei andere stromingen onder zitten en waarvan ik het ook van belang vind om het op een zorgvuldige manier op te pakken. Dus vandaar dat we de agenda van de raadsagenda, raadsdebatten ook conform het voorstel afwerken. Ik kijk naar wethouder Van Appema. Voorzitter, ik zit even in dubio. Ik kan namens het college een heleboel vragen wel beantwoorden, maar er zijn ook best een aantal fundamentele vragen gesteld. En het is best een belangrijk onderwerp, dus ik wil u eigenlijk vragen om mij toch eventjes tijd te geven voor een korte schorsing, zodat ik eventjes kan afstemmen om ook de beste beantwoording te geven. Uiteraard geef ik jullie toestemming. Kunnen jullie ook aangeven hoeveel tijd u nodig heeft? Het is nu 7:50.
Ja, max 10 minuten, ik denk eerder. Goed, ik ga uit van 8 uur beginnen we weer met de beantwoording van het college door wethouder. Ik heropen de vergadering en geef wethouder Van Abbema het woord namens het college. Aan u het woord. Voorzitter, dank. U ook dank voor uw geduld om gelijk op uw eerste raadsdebatavond met het eerste onderwerp gelijk alweer een schorsing te hebben. Maar gezien de grootte van het onderwerp en ook de behoefte van het college om u zo goed mogelijk van een antwoord te voorzien waar u ook mee verder kunt, leek het me toch wijs om dat even te doen. Er zijn best een aantal belangrijke vragen gesteld, maar wat eigenlijk in alle bijdrages wel naar voren komt, dat is dat er een sterke behoefte is aan nadere informatie. En de heer Laarman die geeft ook al aan van bij voorkeur een in de vorm van een raadsinfo. Dus dat is ook waar we net even naar gekeken hebben. Ik ga in ieder geval proberen om u op hoofdlijnen van wat antwoorden te voorzien over uw vragen. Want terecht dat de heer Laarman er ook... Kijk, waar zit u? Ja, daar. De vinger erbij legt van u hebt in uw besluit over het beleidskader duurzame energie hebt u aangegeven dat u in principe niet zelf zou gaan realiseren. Dat past ook niet zo goed bij een regiegemeente. Waarom dan toch de keuze om dit te doen? In de stukken staat ook al dat de stuurgroep in de eerste instantie voor scenario 1 ging. Dat betekent dus inderdaad het verkopen van de BV en dat door een externe partij laten realiseren. Maar omdat u ook wel beseft en wij ook als geen ander, dat wij als gemeentelijke organisatie niet de expertise in huis hebben om met zonneparken te weten van hoe dat precies allemaal gaat, hebben we de afgelopen tijd ons heel erg door verschillende partijen wat laten bijpraten. Twee van de adviezen hebt u gezien. Op een aantal concrete dingen hebben we ook juridisch advies ingewonnen. Maar we hebben ook heel goed gekeken waar in de landen, maar ook in de buurt, zijn er al succesvolle projecten. En wat kom je daar tegen? We hebben ons oor te luisteren gelegd in Hof van Twente, die al heel ver zijn in de realisatie. Maar ook in de gemeente Wierden is men al heel ver met de realisatie van een zonnepark. En beide gemeentes hebben ons van hele waardevolle informatie voorzien. En het is eigenlijk de input vanuit de beide gemeentes ook die de stuurgroep en daarna het college ook ervan heeft overtuigd dat het beter is om voor scenario 2 te kiezen. En waarom is dat zo? Op het moment dat u voor scenario 1 kiest en u verkoopt, dan weet u wat u hebt. U weet wat u in de hand krijgt voor het verkopen van een BV en u weet ook wat u in de hand krijgt voor het ontvangen van de pacht en de OZB, maar dat is het dan ook. En wij realiseren ons ook dat zonneparken ongelooflijk populair zijn. Er zit een heel goed verdienmodel in, een heel goed businessmodel. En dat was ook wat de andere gemeentes ons ook voor waarschuwden, van denk alsjeblieft heel goed na of je het niet zelf eerst moet gaan opstarten. En wat wij gezien hebben, en dat heeft uiteindelijk ook voor ons gemaakt dat we voor scenario 2 zijn gaan kiezen. Scenario 2 betekent dat je het zelf gaat opstarten, betekent dat je zelf aan de lead bent, maar ook de benodigde snelheid erin kunt houden. En het betekent ook dat je ruimte koopt om met name met die coöperatie aan de gang te gaan. Als je met scenario 3 aan de gang zou gaan en je zou dus vanaf het begin met de coöperatie gaan werken, dan weet je dat je daar heel veel tijd in moet steken, want coöperaties moeten opgezet worden, werken met vrijwilligers. We weten ook in de landen dat coöperaties vaak nog wel te maken hebben met gebrek aan professionele capaciteit om die coöperatie goed te kunnen besturen. Dus dat betekent ook dat je daar extra tijd voor nodig hebt. Dat was voor ons ook een overweging om ook te zeggen van als je het zelf als gemeente opstart, heb je wel de ruimte, maar ook de capaciteit om de bevolking, Twente Rand, erbij te betrekken met een coöperatiemodel bijvoorbeeld. Daar heb je dan wel de ruimte voor om dat op een goede manier te gaan onderzoeken. En uiteraard, als je zelf het zonnepark gaat ontwikkelen, dan staat het je ten alle tijde ook te doen om alsnog te gaan verkopen. Dat kan gewoon.
Dus eigenlijk betekent scenario 2 de ruimte om alsnog te kunnen kiezen voor scenario 3 en ook op een later moment alsnog te kunnen kiezen voor scenario 1. Maar dan ben je als gemeente wel in de lead. Dat is eigenlijk de reden dat de stuurgroep en het college gekozen heeft voor scenario 2. U hebt gelijk als u zegt, er ontbreken cijfers. Wij hebben zelf ook gezien dat er ook in het raadsvoorstel staat, financiële onderbouwing is bijgevoegd. Die is per abuis is die niet bijgevoegd. Die krijgt u nog. Waar ik ook met u nog naar wil kijken, maar dat hoor ik uiteraard ook in tweede termijn. Wij kunnen voor u ook organiseren dat er op korte termijn een raadsinfo gehouden wordt, omdat wij ook zien dat u ook een behoorlijke informatiebehoefte hebt. Het bedrijf Overmorgen, die ons tot nu toe begeleid heeft in het opstellen van dit plan, die is ten alle tijde bereid om op hele korte termijn u bij te praten hierin. Nog een aantal vragen. Is het stopcontact voldoende? Dat is eigenlijk een hele concrete vraag. Gezien ook ervaringen in de provincie Groningen. Ja, dat is zeker voldoende. Helemaal ook omdat in deze omgeving nog niet heel veel zonne-energie daadwerkelijk ook operationeel is. In tegenstelling tot Groningen, waar de laatste jaar wel ontzettend veel gebouwd wordt. En Enexis gaat niet akkoord met een zonnepark als de afname niet gegarandeerd is. Dus dat is voldoende afgestemd met Enexis. Ja, moet de gemeente ondernemer gaan spelen? In principe niet. Maar er kunnen overwegingen zijn waarop de gemeente zegt dat ze dat wel moet doen. En het college wil u eigenlijk voorstellen om dat in deze bijzondere geval nu wel te doen. En het duurzaamheidsfonds, ja, dank voor uw ondersteuning ook, dat u ook ziet hè, dat de revenuen van een zonnepark ook eigenlijk zouden moeten neerdalen in een duurzaamheidsfonds. Dat vindt het college ook, dus dat zijn we helemaal met u eens. Waarom afbreken na 25 jaar? In principe is het zo dat het zonnepark voor 15 jaar operationeel is. De SDE-subsidie wordt ook voor 15 jaar wordt die uitgekeerd. En zoals zonneparken nu gemaakt worden, zijn ze in principe 25 jaar ook operationeel. Dus dat maakt ook dat we 10 jaar daarna er nog gebruik van kunnen maken. En wat er daarna nog gebeurt, dat weten we op dit moment nog niet. He, dus het zou best kunnen dat ook na 25 jaar dat je zegt van je kan nog verder. Maar dat is natuurlijk een hele tijd verder. In principe gaan wij uit van een periode van 15 jaar en uitloop tot 25 jaar. U moet zich ook bewust zijn waarom leggen wij ook als gemeente hier nu best ook wel wat haast achter. Het verkrijgen van de SDE-subsidie legt ook een druk op ons als gemeente. Dat betekent ook als wij die beschikking krijgen dat we binnen een jaar aan de gang moeten zijn met een zonnepark. En dus we hebben daar ook een behoorlijk ambitieuze planning op om dat te kunnen realiseren. Dat betekent dat de deadline voor ons ligt op 1 mei 2019. Dan moet het operationeel zijn. En met SDE-subsidie is het zo dat daar geen ruimte in zit om uitstel daarvoor te krijgen. Dus ambitieuze planning. Even kijken, volgens mij, voorzitter, heb ik de meeste vragen in hoofdlijn beantwoord. En dan blijft inderdaad ook mijn toezegging, maar dat hoor ik graag van u ook in tweede termijn, of die behoefte bij u ook is om alsnog geïnformeerd te willen worden in een raadsinfo. Dan zouden wij dat kunnen organiseren voor u. Dus volgens mij heb ik de beantwoording hiermee eerst afdoende op hoofdlijnen gedaan. Dank u wel, is de toezegging van de wethouder om raadsinfo. En ik denk dat het dan ook goed is om te melden dat wanneer het in de raad, en er zit natuurlijk tijdsdruk op, dat beseft het college, dat in de raad vanuit de 22 mei dan toch een besluit moet vallen om vervolgens ook de stappen zo te zetten, zodat je ook
1 mei volgend jaar operationeel bent. Dat nog even, dat zou een week uitstel kunnen zijn, maar uiteraard dat is ook aan u. Ik geef de heer Laarman als eerste weer het woord indien hij dat wenst. Ja, dank u voorzitter. Ja, wij zijn blij met de toezegging omdat de business case niet aanwezig was bij de stukken. Kon dus niet inzien. Ik denk dat een raadsinfo zeer zinvol is. Dan kunnen we gelijk technische vragen hierover stellen en dan zien we gelijk de ins en outs. En kunnen we ook een oordeel, een oordeel over vormen van is dit nu het juiste scenario of kiezen we een ander scenario. Maar dan, wij als GBT hebben hier wel behoefte aan. Dank u voorzitter. Dank u wel. Dan kijk ik naar de heer Reusken. Indien u wens, of u mag ook knikken, sluit u aan bij de heer Laarman. Dat kan natuurlijk ook. Voorzitter, dank allereerst aan de antwoorden van de wethouder. Ik denk dat het wat inzicht heeft gegeven hoe het proces verlopen is. Maar het maakt tegelijkertijd duidelijk dat er nog heel veel vragen liggen bij de raad. Inderdaad, een infoavond op korte termijn voordat de besluiten worden genomen is inderdaad wenselijk. En wat ons betreft gebeurt dat. Dank u wel. Dank u wel. Dan kijk ik naar de heer Veldmeijer. Aan u het woord als u dat wenst. Dank u wel, voorzitter. Vragen als wat is het beoogde netto resultaat over 25 jaar per jaar. Ik neem aan dat we dat dan horen tijdens de raadsinfo. Ook de vraag van wat betekent het nou voor die 3000 huishoudens? Hoeveel gaan die maandelijkse lasten dalen? Dat is ook een vraag voor die bijeenkomst, denk ik dan. En ik begrijp uit de beantwoording van de vragen dat het Hof van Twente en Wierde al ver zijn. En eigenlijk dat ook in eigen beheer gaan doen. Dat begrijp ik uit de beantwoording. En u zegt ook dat het een verdienmodel is. En onze vraag is dan, de subsidie maakt dat het een verdienmodel is. Kunt u dat bevestigen? Subsidie opgebracht door de belastingbetalers door heel Nederland. Maar kunt u dat bevestigen? Dat dat eigenlijk de crux is van het hele project, de subsidie. U zei ook dat de gemeente Twenterand voor optie 2 kiest om eventueel later voor optie 3 en 1 te kiezen. Is dat geen goed houdertje om ons gerust te stellen dat we straks alle kanten nog op kunnen? Wanneer besluit bijvoorbeeld het college om toch voor 3 te gaan of voor 1? Wat zijn de argumenten om dan toch voor die andere keuzes te gaan? Dat er een raadsinfo komt, denken wij dat het een hele goede zaak, zeker op dit onderwerp. Daar moet je niet zo even op een dinsdagavond over beslissen. U zegt ook dat de gemeente Twenterand niet van plan is om ondernemertje te spelen, behalve nu. Want het is een zeer bijzonder geval, of een bijzonder geval. Wat maakt dit geval nu zo bijzonder om toch ondernemertje te spelen? Dat waren de vragen nog, voorzitter. Dank u wel. Dan kijk ik naar de heer Kovens, die heeft geen behoefte. Dan kijk ik naar de heer Kelder, die heeft wel behoefte. Dank u wel, mevrouw voorzitter. Ja, wij hebben best behoefte aan die informatie hadden, maar dan wel willen we graag de stukken tijdig ontvangen. De bijdrage ontbreken, maar ik heb dan ook behoefte aan de planning. Er wordt nu al gezegd, we hebben een jaar de tijd, maar ik wil dan wel zelf ook graag in die planning wat willen kunnen betekenen. En ik vind het opmerkelijk dat de wethouder nu zegt van ja, we hebben, eigenlijk zegt u van we hebben voorlopig voor scenario 2 gekozen vanwege de tijd. En ik zeg het even met mijn eigen woorden. Zodat we straks de mogelijkheid hebben om nog voor een ander scenario te kiezen. En sluit me een beetje aan bij wat de heer Veldmeijer zegt, dan zou ik dat ook graag in het stuk meegenomen zien. Aan welke voorwaarden we dan die keuze weer gaan verbinden. Ja, want als we dat dus niet doen, dan moeten we maar zien wat er gebeurt. Ik zou me ervoor voorstellen dat het voorstel dusdanig aangepast wordt, dat we een aantal kaders meenemen waarin we het keuzemoment vastleggen. Zodat we in ieder geval op voorhand daar wat van kunnen vinden. En zoals gezegd, informatieavond heel graag, maar dan wel de stukken zo snel mogelijk dat we in ieder geval, want dat we niet in 2 dagen tijd na de informatieavond al besluiten moeten nemen. Ja, want u geeft zelf aan een heel belangrijk onderwerp, laten we dus alsjeblieft goede keuzes maken, daar hebben we wel tijd voor nodig. Dank u wel. Dank u wel. Dan kijk ik naar de heer Smelt van de ChristenUnie. Aan u het woord. Even voor de duidelijkheid, de eerste lijn, de eerste ronde, dan komen de fracties aan het woord die zich aangemeld hebben. Maar in tweede ronde kunnen alle fracties het woord voeren. Dus ook de ChristenUnie in deze aan u het woord.
Voorzitter, dank u wel. Omdat wij geen debat met de raadsleden wilden en ook niet nodig vonden aan de hand van het voorstel, maar wel in tweede termijn onze visie met u wilden delen, sta ik hier in tweede termijn. Wat ons betreft is de best en meest rendabele vorm om een zonnepark te exploiteren met de kennis die wij hebben opgehaald uit het land. Ja, en dan zijn het andere gemeenten dan waar het college naar gekeken heeft, voor de gemeente een prima business case. En ik ben blij dat de wethouder aangeeft om een raadsinfo te organiseren, waarbij de ChristenUnie aangeeft dat het dan belangrijk is om de voor's en tegens, de risico's binnen de diverse scenario's in die presentatie goed te laten zien. En doet het op basis van een SWOT-analyse waarin duidelijk wordt wat de kansen en bedreigingen zijn, waar je risico's liggen en waarom. Voorzitter, wij zijn wel blij met het feit dat de gemeente doorgaat met het ontwikkelen van een duurzame gemeente en daarvoor invulling geeft middels een zonnepark. En zowaar, hardwerkend in voorveld, 14 miljoen, moet u zich naar 14 miljoen subsidie. En ik weet wel dat de PVV subsidie en zonneparken en windmolens niet graag koppelt. Maar moet je eens voorstellen, als je kijkt naar onze begroting en je kijkt naar die 14 miljoen SDE-subsidie in combinatie met het onderwerp waar we het hier over hebben, dat is een fantastische prestatie. En die is ook niet overal zomaar weggelegd. En het is een compliment waard aan de ambtelijke staf en het college dat ze dit in ieder geval voorbereid hebben en klaar bestaan voor onze gemeente. Die halen wij zomaar even binnen. Fondswerving, subsidieverwerving is geen makkelijke taak voor een overheid. En onze fractie wil hier graag een compliment van maken. Voorzitter, tenslotte. Ook een belangrijk onderwerp is, en dat is ook al genoemd, wij vinden het van belang dat vanwege de vele ongunstige dakrichtingen die sommige daken in Twenteland hebben, er een coöperatiemogelijkheid is waarin burgers kunnen participeren om een aansluiting te maken op het zonnepark. Meneer Veldmeijer heeft een interruptie. Wil u een vraag stellen? Meneer Veldmeijer, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik zit even te denken. Ik ken de ChristenUnie als een partij die ook voor de zwakkeren opkomt. En die 14 miljoen subsidie waar u het over heeft, die wordt omgeslagen over alle belastingbetalers in Nederland. En wat we tegenwoordig zien, dat is een trend aan het worden, dat de mensen die het kunnen betalen, die kopen zonnepanelen. En die hebben geld om een lening af te sluiten. Alleen de mensen waar u en wij en andere partijen ook voor opkomen, die hebben het geld niet om die zonnepanelen te betalen, maar die betalen wel de rekening voor deze hele subsidie-economie. Hoe kijkt u daar tegenaan? Heer Smelt, aan u het woord. Ja, voorzitter, als ik het antwoord wil geven, wat ik wil geven, dan moet ik een uur de tijd van u vragen. En ik denk niet dat u mij daartoe staat. Als ik mij beperk tot dit onderwerp in relatie tot de zwakkere in de samenleving, daar ben ik met u eens. Daar staan wij voor. Maar om de koppeling nu te maken met de belastingbetaler, vind ik een wat te gemakkelijke koppeling. Omdat iedereen immers in Nederland belasting betaalt, ook de wat zwakkere. Alleen er zijn ontheffingen voor. We zorgen ervoor in minimafondsen dat wij mensen schuldenvrij maken en ook schuldenvrij willen houden. Dus de gemeente heeft daar een prima beleid voor. Dus in die zin maakt u zich geen zorgen. De subsidie waar we hier over spreken is overigens ook nog een Europese subsidie. Het is geen Nederlandse subsidie. Het is ook nog een subsidie die aanjaaggeld is voor duurzame ontwikkeling omdat, en dat kunt u wel niet geloven, de fossiele brandstoffen echt opraken. Dat is echt zo. Dus je moet ook als wereldbevolking bereid zijn te investeren in andere vormen van energiebron. En die willen wij stimuleren. En als je dat wilt, zul je aanjaaggeld nodig zijn of van overheden om die transitie waar te kunnen maken. Dus in die zin is subsidie voor ons geen blijvende situatie. Dat hoeft helemaal niet. Maar om initiatieven te kunnen betalen en aan te jagen is het wel nodig, anders krijg je geen beweging op gang. En daar is de overheid trendzettend in wat om te hebben en dat stimuleren wij. Dank u wel. Nog een laatste vraag. Aan u het woord, meneer Veldmeijer. Ja, dank u wel. Dus eigenlijk heb ik verstaan, want we zien in Duitsland al enorme energiearmoede. 300.000 mensen die geen licht meer hebben, geen stroom meer hebben, omdat ze de rekening kunnen betalen. Juist vanwege die stijgende energieprijzen. Die kant gaan wij ook op. Volgend jaar komt er 38% energiebelasting bij. Maar als ik u goed begrijp, zegt u, de mensen die daar geen gebruik van kunnen maken, die dadelijk een fors deel van hun inkomen kwijt zijn aan het energieverbruik, aan de energienota, daar koppelen we vervolgens het minimabeleid aan. Dat begrijp ik uit uw woord. Nou, voorzitter, dat is niet wat ik gezegd heb, maar als het voor de heer Veldmeijer goed oogt om het zo te vertalen, dan mag hij dat van mij vandaag doen. Ik zal hem later wel uitleggen hoe het werkelijk technisch in elkaar steekt.
Dank u wel. Dan kijk ik naar de wethouder. Ja, ik denk dat u in tweede termijn niet het woord hoeft. Lijkt mij, nou ja, ik wil het even goed afstemmen. Ik heb goed naar u geluisterd dat u een raadsinformatieavond wil. En een raadsinformatieavond, er wordt informatie gedeeld. En dat wordt vervolgens van twee kanten, het college deelt het. En u kunt alle technische vragen die u maar kunt bedenken, kunt u daar stellen. Ik leg het ook even uit voor de mensen die meekijken op de tribune. Een raadsdebat is dat u in debat gaat met in eerste instantie het college, maar ook met elkaar. Er worden geen besluiten genomen tijdens een raadsdebat. En tijdens een raadsvergadering worden dan de besluiten genomen. Ik heb aangegeven dat de uiterlijke termijn 22 mei is. Ik heb goed geluisterd dat u op tijd de stukken wil hebben. Dus het college zal in overleg met de G4 kijken naar een datum voor de raadsinformatieavond. En ook voor de gemeenteraadsvergadering, zodat u voldoende tijd heeft om u voor te bereiden op deze debatten. En op de raadsinfo om de goede vragen te stellen om vervolgens het goede besluit te kunnen nemen tijdens de gemeenteraadsvergadering. Ik ga over naar het tweede agendapunt. En dat is het bestemmingsplan Schoolstraat 12, 13 en 14 in Vroomshoop. Daar zijn als inspreker de heer en mevrouw Roerink en mevrouw Bauma. De heer Welles heeft zich teruggetrokken. Kijk even naar de G4. En de heer Reitenbach heeft u schriftelijke informatie toegestuurd. Ik geef de heer en mevrouw Roerink het woord. En zoals het hoort, 5 minuten krijgt u de tijd van mij voor uw inspraak. Aan u het woord, meneer Roerink. Dank u wel, voorzitter. Wij hebben besloten om tijdswille dat ik alleen het woord zal voeren. Wij willen graag gebruik maken van ons inspraakrecht tijdens deze openbare raadsvergadering. Betreffende besluitvorming bestemmingsplan Schoolstraat 12, 13 en 14 van de firma Heun. Ik bespreek u met u om tijdswille alleen de hoofdpunten uit de door de griffie toegezonden stukken van mevrouw Roerink en de heer Roerink. Wij vragen amendementen aan op de volgende onderdelen uit het genoemde bestemmingsplan. Punt 1. Gebruik van ruimte het plein tussen Schoolstraat 13 en 14. Punt 2. Afstand van de te bouwen loods fase 2 tot ons woonhuis. Punt 3. Ontwatering van ons huisperceel, onze tuin. Punt 4. Domeinen gezondheid, veiligheid en woonomgeving. Ik vervolg met punt 1. Gebruik van de ruimte, het plein tussen Schoolstraat 13 en 14. Ik verwijs hierbij naar het advies van de commissie bezwaarschriften herleefd dwangsombesluit van 20 november 2015 van Hal Heun versus Roerink. Voorliggende bestemmingsplan doet geen recht aan de uitspraken van deze bezwaarschriftencommissie. Handhaving van last onder dwangsom vanwege niet kunnen voldoen aan geluidsnormen. Wij verzoeken om een amendement om vast te leggen het verbieden van laden en lossen gedurende nachtelijke uren op het plein tussen Schoolstraat 13 en 14. Het verbieden van het gebruik van dit plein als tweede uitrit, inrit voor zwaar transport. Punt 2. Afstand van nog te bouwen loods fase 2 tot ons woonhuis. Wij vragen om een gelijke afstand tot rode lijn en afmeting voorgevel voor loods in fase 2 als die van de loods gebouwd in fase 1 achter de woning van Heun, Schoolstraat 10. Ik heb hier ook een bijlage bijgevoegd en die geeft zeg maar, de situatie weer hoe het is zeg maar, nu het gebouw in fase 1 is gebouwd en die ligt in lijn met de gebouwen van voorheen voor farmers. Wij verzoeken daarom in een amendement vast te leggen dezelfde afstand van rooilijn tot Schoolstraat voor loods fase 1 achter woning Heun als loods nog te bouwen in fase 2 nabij onze woning te handhaven. Zelfde afmetingen, voorgevel qua afmeting van de voorgevel, groothoogte, nokhoogte van lozen fase 1 als fase 2, om die zeg maar, van dezelfde afmetingen te voorzien. Ontwatering van ons perceel. Wij willen de sloot op erfgrens met Heun, zie bijlage 1 en 2, dat zijn luchtfoto's,
die duidelijk aangeven waar de sloten zijn gelegen en waarvoor ze zijn dienen als waterafvoer van onze tuin. Wij willen die graag behouden, opschonen, onderhouden, zodat een goede waterafvoer via sloot op erfgrens, en die zouden we kunnen verbinden, zeg maar de sloot erfgrens met Heun en die op erfgrens Gerrits, door middel van een plastic pijp om te zorgen voor een goede waterafvoer. De noodzaak ervan, kwelwater, kanaal, Almelo, De Haandrik, is denk ik al eens eerder aan de orde geweest. Klimaatverandering, verandering, meer neerslag in korte tijd, lagere ligging van ons perceel ten opzichte van dat van Heun, is denk ik ook duidelijk zichtbaar voor degene die ons huisperceel kent. Wij verzoeken om een amendement om vast te leggen dat de sloot op erfgrens gehandhaafd blijft en hersteld kan worden, zodat deze haar bedoelde functie kan behouden. Punt 4. Verzoek om amendementen op het domein van gezondheid, veiligheid en woonomgeving. En ik begin met gezondheid. Om overlast door geluid, fijnstof, stank van GFT te voorkomen, verzoeken wij om kaders voor geluid en fijnstof, zodat handhaving mogelijk is. Tevens verzoeken wij om de opslag van GFT te verbieden en dit ook vast te leggen in een amendement. Domein veiligheid, zwaar transport zorgt voor onveilige situaties en zal met de uitbreidingsplannen alleen maar toenemen. Dit is strijdig met het verkeersplan om de Tonnendijksbrug te ontlasten. Tevens verzoeken wij om de opslag van 30 ton asbest te verbieden. Het zou toch veel eenvoudiger zijn om dit risico te vermijden en gelijk van bron dit afgevoerd te hebben. Wij verzoeken u dit vast te leggen in een amendement. Woonomgeving. Een Berlijnse muur op de rand van onze tuin hoort niet thuis in een woonomgeving. Een Berlijnse muur heeft nog nooit iets goeds gebracht en draagt zeker niet bij aan ons welbevinden. Derhalve verzoeken wij u dit vast te leggen in een amendement. Tot slot vragen wij u als gemeenteraad, college, om de invulling te geven aan uw zorgplicht voor omwonenden van dit bestemmingsplan, maar zeker ook voor de firma Heun. Voor de vestiging van de firma Heun, of door de vestiging van de firma Heun te verplaatsen naar een plaats, een industrieterrein, waar voldoende toekomstperspectief is en waar ze zich kan ontwikkelen tot een landelijk gerespecteerd bedrijf en onderneming. Dank u wel. Dank u wel. Mijn complimenten voor de exacte tijd van 5 minuten. En ik kijk de raad rond of er vragen zijn. Ik ga gewoon aan deze kant beginnen en ga zo door. Meneer Elsinga, aan u het woord. De heer Paardensal. Even uw microfoon uit. Nee, hij is al uit. Ja, dank u voorzitter. Volgens mij had u heel veel amendementen achterwege kunnen laten. Want u zegt eigenlijk aan het einde dat Heun gewoon weg moet. Dat terzijde, want dat is uw wens kennelijk. Er waren in het verleden klachten, vooral overlast, geluidsoverlast, die met betrekking tot de meelsilo's van 4Farmers. Dat was toen uw werkgever. Dit was toch verre in Geerdijk en de Tonnendijk was dat te horen. Heeft u toen, want u woonde er toen ook al naast, ook een zienswijze ingediend? Dat is vraag 1, voorzitter. Even over de afstand huis tot het loods. U zegt van, u wilt daar naar achteren verschuiven van een nieuw op te richten bouwwerk. En hierdoor gaat de huidige gecreëerde strook van 3 meter veel groter worden. Waardoor er dan wel een in- en uitgereden kan worden met busjes of auto's. Dus een volwaardige ontsluiting. En dat wilt u juist niet. Dus ik vind het een hele vreemde amendement wat u vraagt. Dan even over de sloot, voorzitter. Dat is 3. U zegt de sloot te willen onderhouden. Maar ik vraag me af of u dat nu ook al doet. Ik ben een paar keer weer eens kijken, want die indruk heb ik niet. Dus ik vind een beetje dat u het nu gebruikt, dat u het onderhouden wilt. Want nu op dit moment, ja, ik vind het een zooitje. Maar goed, ik vraag me af waarom u nu dan wel gaat onderhouden. En die sloot die u bedoelt, die loopt omhoog. Nou, voor mij stroomt water niet naar boven en heeft er ook nooit water in gestaan. Tot zover, voorzitter. Dank u wel. Ik denk dat de heer Roering is deze vraag beantwoord en dan ga ik verder met de vervolgronde. Aan u het woord, meneer Roering.
Ik ben inderdaad werknemer geweest van Volfarmers. En genoemde overlast die u noemt van het vullen van de silo is zeer zeker aan de orde geweest. En heb daar als werknemer toen van Volfarmers inderdaad getracht om die overlast op te lossen. Er is ook een keerwand gebouwd. En na het bouwen van desbetreffende keerwand is denk ik dat is die overlast opgelost. Amendement van de afstand tot loods is denk ik bedoeld om, als je bij ons in de Kamer, en jammer het is dat je niet bij ons in de Kamer geweest bent, als je die loods ziet van 7,5 meter hoog en dan op afstand van, ja wat zou het zijn, 15, 20 meter, dan denk ik dat, dat een deel van ons uitzicht zoals we dat nu naar achteren hebben drastisch zal veranderen. En dat maakt ons, zeg maar, of dat is aanleiding bij ons om in ieder geval een amendement in te dienen. De sloot, als derde vraag, heeft u gelijk. Het ziet er op dit moment zeker niet uit. Zeker ook de beplanting niet. Ik heb een plan gemaakt met hovenier Sluier om die situatie op te lossen. En ik hoop, en dat spreek ik hier dus ook werkelijk uit, dat wij met de firma Heun zover komen dat we de toestemming krijgen om, zeg maar, vanaf die kant met wat groter materiaal ook inderdaad die sloot zo te kunnen leggen. En daar heb je gelijk in, water loopt niet tegen een heuvel op. Dat je dus, zeg maar, de sloot ook werkelijk afvoerend maakt. En daarbij hoort ook denk ik zeker mijn opmerking om een verbinding te maken tussen de erfgrens, dus de sloot Roerink-Heun, met de sloot Gerrits-Roerink. De heer Gerrits heeft inmiddels toestemming gegeven om die beide sloten door middel van een plastic pijp met elkaar te verbinden. En dan denk ik dat je nog eens zou kunnen kopen. Dan drinken we samen een koffie en dan zal ik je laten zien dat water inderdaad naar beneden stroomt en van de sloot Heijn-Roerink stroomt naar die van Gerrits-Roerink. Oké, dank u wel. Heeft nog aanvullende vragen? De heer Elsen gaat nog aanvullende vragen. Ja, voorzitter, eerst over het water. Er is voor mij vastgesteld dat de wateroverlast niet door de klimaatverandering komt. Dus ook niet door de toename van het regen, maar omdat het kanaal lek is, de Haandrinkman. Daar loopt ook nu op dit moment ook een onderzoek. Ook voor de GRD van Zorg in Dalenveen, Berzenveld is er vastgesteld. Dus het water kan ook van onderen komen. Dus heeft dan, om die sloot waar u het dan over heeft dan helemaal geen zin. Dus het is niet de oorzaak. En dat is vastgesteld door de provincie en het waterschap. Voor de sloot heeft u het zelf natuurlijk moeilijk gemaakt. Want u heeft bomen geplant. Maar eerst stonden er geen bomen. Dat heeft u nu wel gedaan. Dus u maakt het u zelf ook wel moeilijk. Vindt u dat ook niet? En even over de zienswijze. U heeft een klacht behandeld, maar u heeft geen zienswijze ingediend. Dat hebben mensen die in de omgeving wonen gedaan. Dat klopt toch ook? Meneer Roerink, ja. Het klopt inderdaad. Om het laatste, met het laatste te beginnen. Ik heb geen zienswijze ingediend. Dat klopt, omdat wij als, toen als werknemers en zeg maar ook direct betrokken bij de vestiging van Vroomsoop de klachten vanuit de omgeving gewoon terecht vonden en daar vonden om direct daar oplossingen voor te moeten, een oplossing te moeten maken. Dat is één. En dan ben ik jouw eerste vraag ben ik even, even kwijt. Help me nog even. Ja, dat ging over, er zijn bomen geplant. Ik heb die eerder nog gezien, maar u heeft in de loop van de tijd voor mij bomen daar geplant. Nee, dat maakt het ook niet handig om daarbij te komen, want u heeft het dan over het materieel van hun, maar die bomen die maken het ook niet makkelijker op. Nee, dat klopt. En daar ook dat ik zeg maar contact heb gehad met hovenier Sluier. En om de situatie misschien nog even uit te leggen, wij hebben toen wij onze tuin veranderd hebben, en dat is medio 98, 99 geweest, hebben we de bomen die er nu staan, zeg maar, ik denk zeker een meter uit het hart van de sloot gezet. En hebben toen de tijd zelf, wel in samenspraak met toen Volfarmers, de sloot aangelegd. Omdat toen eigenlijk al wel duidelijk was van ja, je moet, omdat het perceel zo laag gelegen is, heb je daar gewoon een sloot nodig. En die sloot hebben we toen zelf aangelegd met medewerker van loonbedrijf Wardenier. Oké, dank u wel. Ik kijk verder rond naar mijn rechterkant, de heer Smelt, aan u het woord. Ja, dank u wel, voorzitter. Dank u wel, heer Roerink, voor uw inspraak. En ik begrijp dat u
ook meer namens uw vrouw inspreekt en daar één keer het woord voert. Hoe zijn uw contacten eigenlijk met de firma Heun? Komt u wel eens bij de firma Heun op de koffie? En kunt u met de heer Heun niet beter een aantal van de vanavond gehoorde wensen, amendementen die de raad voor u zou moeten oplossen, want dat vraagt u ons eigenlijk, niet beter met hen persoonlijk oplossen, als die gaat om een sloot, of een pijp, of een keerwand, of een andere zakelijke insteek, lijkt ons, het antwoord wat u geeft op vraag 1, hoe zijn uw contacten met de firma Heun, elementair voor een vervolg? Zou u daarop kunnen antwoorden? Dank u wel, dan de heer Roering, aan u het woord. Ja, daar wil ik graag op antwoorden. Aanvankelijk was het contact, en dat is medio 2013, was best goed. Patrick Heun is ook twee keer bij ons thuis geweest om de situatie te bespreken. Maar naderhand, en dat is gebeurd doordat firma Heun dacht puin te moeten breken op de locatie, is dat contact verslechterd. En is eigenlijk dusdanig geworden dat wij, het geschil van de sloot, is gelijk, kregen we een brief van advocaat Schaap van Heun. Ja, en toen waren wij eigenlijk genoodzaakt om zelf ook onze, om hier voldoende inhoud en invulling aan te geven, om zijn eigen rechtsbijstand in te schakelen, om de vragen die er gesteld werden, om die gewoon goed te beantwoorden. En daar is toen een procedure gevoerd tussen kantoor van Bentum Gratema uit Zwolle en mevrouw Schaap. En die is door een vakantie van mevrouw Schaap is die onderhandeling toen over de sloot is gestaakt. Is niet verder uitgevoerd. Dus wij zijn zeker niet in een verhouding dat wij koffie met elkaar drinken. Nee, het is zelfs ontaard in geen contact en in een soort contact van toch wel een redelijk bedreigende sfeer. Dank u wel. Dan kijk ik naar de heer Smelt en nu nog voor tweede instantie. Dank u wel. Het is vervelend te horen, maar ik begreep al wel aan de wijze waarop u insprak dat er vermoedelijk ook achter zat, ook vanwege uw vraagstellingen. Ik denk dat wij goed na moeten denken als wij horende uw wens verzoeken voor amendering, of we dat op deze manier als raad kunnen oplossen. Ik hoop dat u dat ook begrijpt. Een laatste vraag aan u. Bent u nog van plan een zienswijze in te dienen aangaande het voorstel wat er ligt? De heer Reuring, aan u het woord. Ja, dat ligt dus welke amendementen of u gaat opnemen. En vervolgens zal ik dus met mijn advocaat overleggen hoe wij invulling gaan geven aan in het een en het ander. Dank u wel, de heer Roering. Dan dank u voor uw bijdrage en voor uw inbreng. En dan geef ik nu het woord aan mevrouw Bouma. Mevrouw Bouma, aan u het woord en ook u krijgt 5 minuten. In alle jaren dat het bedrijf Heun op de Schoolstraat is gevestigd, is er erg veel overlast geweest. Hier is de gemeente ook goed van op de hoogte door de diverse klachten die hierover zijn ingediend. In het voorgenomen bestemmingsplan wordt de vergunning voor de werkzaamheden door bedrijf Heun verder verruimd. Het is dus logisch te verwachten dat de overlast hiermee alleen maar verder zal toenemen. Optrekken, toeterende vrachtauto's, vallende containers geven geluidsoverlast. Regelmatig is er ook behoorlijke verlichting. Dit geeft veel licht in de woonomgeving. Hierdoor wordt je nachtrust regelmatig verstoord. En op den duur wordt je gezondheid aangetast. Het lijkt ons logisch dat in een bebouwde kom met bewoning er alleen op bepaalde tijdstippen gewerkt mag worden. Dit is immers ook het geval geweest bij de firma Havenkort en Fort Farms. Het oude aanhouden van normale dagtijden voor werkzaamheden geeft ook een veel beter woon- en leefklimaat voor de bewoners van de Schoolstraat, Noorderweg en Tonnendijk. Er is ook regelmatig last van allerlei overwaaiende afvalproducten en overwaaiend stof op nabijgelegen agrarische gronden. Het is niet duidelijk welk potentieel gevaarlijke stoffen daarin zitten. Kan dit schadelijk zijn voor mens en dier? Er blijft de agrarische grond en de aanpalende tuinen die nog nooit een industriële bestemming hebben gehad, verschoon.
In het voorgenomen bestemmingsplan worden onduidelijke uitzonderingen gemaakt voor activiteiten zoals bijvoorbeeld proefdraaien. Er staat nergens precies omschreven wat het inhoudt, het aantal uren, hoe vaak het mag. Uit ervaring weten we dat proefdraaien van bijvoorbeeld puin heel veel geluidsoverlast geeft. Proefdraaien zou moeten worden verboden gezien de mogelijke negatieve effecten op omwonenden. Het woon- en leefklimaat van omwonenden wordt zwaar aangetast. De vergunningrestricties zijn vaak omschreven, waardoor het mogelijk is dat de nu genoemde 3.1 en 3.2 in de toekomst verder zal worden opgerekt. Gezien de opslag van allerlei gevaarlijke stoffen en opslag van diesel, motorolie, gasfles, chemicalen, asbest enzovoort, bestaat er een kans op calamiteiten. De laatste jaren zijn er regelmatig grote branden bij sloopbedrijven geweest. Zo ook bij de firma Heun in Enschede, gelegen op een industrieterrein. Gezien het feit dat in Promsoop de bewoners zo dicht bij deze opslag wonen, kunnen de gevolgen bij een calamiteit zeer groot zijn. Gezien de eerder genoemde branden is zo'n calamiteit bij Heun BV niet uit te sluiten. De vergunningrestricties moeten dus passend zijn bij de locatie in een woonwijk. Niets voor niets zijn bijvoorbeeld de regels van vuurwerkbedrijven in woonwijken ook al aangepast. De gemeente Twenterand heeft een zorgplicht voor haar bewoners, inclusief de omwonenden van de firma Heun. Gezien alle overlast van het bedrijf Heun heeft veroorzaakt in de afgelopen periode, gezien de moderne kijk op hoe gemeentes in de ruimtelijke ordening normaal gesproken omgaan met bedrijven die onder andere gevaarlijke stoffen verwerken, lijkt het me niet meer dan logisch om als gemeente te heroverwegen of dit wel de juiste locatie is voor een bedrijf zoals de firma Heun. Er is in Vroms ook voldoende buiten de bebouwde kom gelegen industriegrond aanwezig waar dit bedrijf veel beter tot zijn recht zou kunnen komen. Tevens is ons in de jaren 70 door toenmalige wethouder herhaaldelijk gezegd dat er in dit gebied geen industrie meer zou komen als Havekort en Fort Famers zouden stoppen. Dit deel was namelijk bedoeld voor bewoning en alle industrie zou op den duur op industrieterreinen worden ondergebracht. Het voorgenomen plan is duidelijk in strijd met deze toestemming. Als burger moeten we in de overheid kunnen vertrouwen dat ze haar uitspraken gestaan doen en denken aan de veiligheid in woonkernen. Concluderend, het voorgenomen bestemmingsplan wordt verruimd, waardoor de overlast voor bewoners zal toenemen en de veiligheid in gevaar komt gezien de huidige ligging van het bedrijf Heun. Zo'n internationaal opererend bedrijf komt beter tot zijn recht op een industriegebied buiten de bebouwde kom in de gemeente Twenterand. Dat was mijn vraag. Dank u wel. Als u uw microfoon even uitdoet, dan kijk ik weer naar mijn linkerkant of daar vragen zijn. Heer Elsinga heeft een vraag aan u. En voorzitter, eerst een opmerking, want mevrouw zegt steeds dat de overlast is toegenomen. Nou, ik had net even over Four Farmers met de vorige inspreker. Het is juist afgenomen met zo'n dik 20 decibel. En dat geven de onderzoeken ook aan. We hebben een rapport uit 2001 van Four Farmers. En, dus ik snap niet hoe het erbij komt dat het is toegenomen. Maar ik heb wel een vraag. U bent toch ook degene die de woning heeft gekocht in 2016? Oké. Okay. Ik ga het via mij natuurlijk. Was ik klaar met uw vraag? Mevrouw, u mag antwoord geven. U mag uw microfoon hebben. Ja, sorry. Wat ik zeg, er is een vergunning. Er is iets toegezegd, maar deze vergunning wordt nu verruimd. Veel meer verruimd. Dus als een vergunning verruimd wordt, ga ik ervan uit dat daar ook meer overlast over voor is. Dat probeer ik te zeggen. Oké, okay, als u uw microfoon weer uitdoet. Ja, anders is het niet. Is de aanvullende vraag, meneer Elsinga, aan u het woord. Ja, voorzitter, dat is dan een aanname die mevrouw doet die niet klopt. Want er gaan juist dingen gebeuren, hè, want hun wil wat dingen doen, waardoor juist, en dat is ook waarom het college medewerking verleent, zo lees ik het, om het juist af te laten nemen, om het nog beter te laten worden. En de buurtbewoners, hè, uit het hele blokje, dat zijn tientallen buurtbewoners, die zijn juist heel tevreden met wat er nu gebeurt. Tot nu toe al. En ze willen juist dat het plan heel snel wordt uitgevoerd. Omdat het nog tot verdere verbetering leidt. Dus u bent de enige of u bent met z'n tweeën. Maar de rest denkt er toch heel anders over. Mevrouw Bouwman, en nu het woord. Bij het blokje rijden ook geen vrachtauto's langs. En overwaaid stof hebben zij ook veel minder. En u kunt zeggen het is een aanname. Nou, het is een heel logisch gevolg. Als je een ruimere vergunning geeft,
dat er meer overlast is. En het is een normale gang van zaken dat dit soort bedrijven op industriegebieden zitten. Dat is gewoon een landelijk gegeven. Oké, dank u wel. Dan kijk ik naar mijn rechterkant of daar iemand. De heer Kerkdijk heeft de vragen nu. Meneer Kerkdijk, nu het woord. Dank u, voorzitter. Allereerst dank aan mevrouw Bouma voor de duidelijke toelichting. Een tweetal vragen. U gaf in uw toelichting aan dat er op bepaalde tijdstippen, en met name wat tijdstippen in de nachtelijke uren, gewerkt wordt. U gaf aan dat het in het verleden ook het geval is. Maar kunt u eens aangeven hoe vaak dat voorkomt en op welke momenten dat voorkomt? Dat als eerste vraag. En daarnaast had u het over overwaaiende afvalstoffen, met name ook wanneer de activiteit proefdraaien, noemt u het, plaatsvond. Ik neem aan dat u het dan over puin... Oké. Okay. Maar ik neem aan dat u bij het proefdraaien over puinbreken hebt. Ja, ik mis het goed dat eerst meneer Kerkdijk zijn vraag stelt. Als het niet ik zou daar graag... Kijk, de tweede kans. Ja, die afval, de overwaaiende afvalstoffen zou ik graag van u een toelichting op hebben. Waar we het dan met name over hebben. Dank u wel. U krijgt het woord, mevrouw Bouma, u krijgt het woord van de voorzitter. Aan u het woord. Er ligt al tijden afval op de agrarische gronden. Er is meerdere malen met de firma Heun over gesproken. Het enige wat je krijgt is een briefje van mevrouw Schaap en vervolgens wordt het niet opgelost. In het verleden, als iets bij Haverkot was, één belletje opgelost. En dat is het probleem ervan. En ook stof, ik heb helemaal geen idee wat er allemaal in zit. Oké, de eerste vraag van de heer Kerkdijk over het aantal vrachtwagens in de avonduren, nachturen, begrip nachturen. Dat is wisselend, maar ik word regelmatig 's nachts van of een container die valt of er wordt heel hard aan langs gereden waardoor ik recht op mijn bed zit. Het hoeft niet, maar het gebeurt wel. Oké, dank u wel. Dan de heer Kerkdijk, heeft u aanvullende vragen? Niet? Dan kijk ik verder. De heer Kopers, aan u het woord. Ja, één vraag. Dank voor uw inspraak. Maar welke woning bewoont u? Mevrouw, wacht even. Stop. Meneer Kobus, wil u uw microfoon uitdoen? Oh, mevrouw Bouwman, nee, anders mevrouw Bouwman, anders dan horen de mensen het ook niet in heel Twenterand. Dus nu aan u het woord. Ik ben eigenaar van Schoolstraat 3. Ik ben er heel vaak. In het verleden heb ik daar gewoond en mijn broer woont op 4. Dank u wel. Ik kijk nog even de raad rond of iemand nog een vraag heeft aan mevrouw Bouwman. Niets, dank u wel voor uw inbreng. Dan gaan we nu over tot de inbreng van de raadsfracties. En als eerste geef ik het woord aan het GBT, de heer Elzinga, denk ik. Ja, ik weet het niet, hè? Ik zit even helemaal rond te kijken, maar u stelt de vragen, dus ik denk dat u ook in het woord zal voeren in dit raadsdebat. Aan u het woord, meneer Elzinga. Dank u, voorzitter. Meerdere keren heeft GBT middels schriftelijke vragen de afgelopen jaren uw aandacht gevraagd voor de Heijn-Heun-groep, gesitueerd aan de Schoolstraat en de buurt. Dit bedrijf wilde zich namelijk eerder vestigen in de grote hal van het toen failliet verklaarde bedrijf Van de Kolk Trappen op bedrijventerrein Vroomsoop-Oost. Wat voor ons meespeelde was dat hun tientallen werknemers van Van de Kolk wilden overnemen om zo werkgelegenheid te behouden en zo wat beter paste in dat gebied met de zwaardere milieucategorie. De verplaatsing, weten we, is inmiddels niet doorgaan. Het is op niets uitgelopen omdat de echte wil niet aanwezig was. Er is niet eens een onafhankelijke taxatie gedaan. Het college gaf destijds als reden aan, en we hebben het dan over 2013, dat de plannen die hun heeft heel goed passen aan de Schoolstraat en daarom niet hoeft te verplaatsen. Nu ligt dan uiteindelijk dit bestemmingsplan. Het is dan ook onterecht dat insprekers in hun grieven, maar ook in hun mail, niet alleen vanavond mondeling, richten aan de Heijn-Heun-groep. Er is 5 jaar geleden een weg ingeslagen, waardoor er voor hun eigenlijk geen weg meer terug was. Want intussen was er flink geïnvesteerd, verbeterd en, dat wordt wel eens vergeten, men heeft een beeldbepalend pand voor Vroomsoop weten te behouden. Na alle stukken gelezen te hebben, wordt duidelijk uit een ingetrokken zienswijze van hun dat veel water bij de wijn is gedaan om enkele buurtbewoners tegemoet te komen. Uiteindelijk zijn 38 punten van de buurt overgenomen. Toch blijven de zwaarmakers doorgaan en dat is een goed recht. Maar het is ook een goed recht om als GMT het daar niet mee eens te zijn en dat het ergens ophoudt. Net als vele buurtbewoners juist blij zijn met de verbeteringen die hun de afgelopen jaren heeft aangebracht en hebben geleid tot minder overlast dan hun voorganger 4Farmers.
Eén van de bezwaarmakers was haar werknemer, konden we net horen. Diende toen geen zienswijze in. Daarnaast kocht hij, willens en wetens, hij was toen huurder van de bedrijfswoning, de woning. Een andere bezwaarmaker die vanavond dus niet inspreekt, maar wel de woning even verderop heeft gekocht in 2016, wist wat de plannen waren. En toch de woning gekocht. Dan weet je waar je aan begint. Dit is voor GBT vergelijkbaar als je in het buitengebied gaat wonen, dicht in de buurt van een varkensstal. Dan weet je dat je stankoverlast kunt verwachten. Het raadsvoorstel dat nu voor ligt, kan GBT heel goed mee leven. Alleen al om een einde te maken aan deze te lange geschiedenis. Maar ook omdat bij wijziging van het besluit wij moeilijk kunnen inschatten of dit de juridische houdbaarheid aantast. Bovendien gaat het algemeen belang voor het belang van enkele individuen. De nieuwbouw die hun wil plegen op deze locatie moet wat ons betreft snel plaatsvinden. Ook voor de buurt, omdat dit tot verdere verbetering leidt. Ook voor de bezwaarmakers, hoewel ze dit nog niet willen inzien. Tot slot nog, voorzitter, nog een vraag aan college, de wethouder. De buurtbewoners hebben op 15 februari 2017 een brief geschreven en een maand later dit herhaald. Zij geven aan geen enkel bezwaar te hebben tegen de werkzaamheden van hun. Sterker, zij vinden dat het nieuwe plan wat we hier vanavond voor ligt spoedig gerealiseerd moet worden. Omdat dit leidt tot verdere verbetering van de situatie aan de schoolstraat en de omgeving. Waarom is deze brief niet bijgevoegd bij de stukken? Tot zover, voorzitter. Dank u wel. Meneer Elsega, dan geef ik nu het woord aan heer Kerkdijk van het CDA. Ja, ik kijk maar even of u ook het woord zult voeren, maar gezien de vraagstelling net ga ik daarvan uit. Meneer Kerkdijk, aan u het woord. Dank u, voorzitter. Ja, het zal hier maar gebeuren. Dat is het gevoel wat toch het dossier oproept. Eerst gevestigd een aannemersbedrijf, Havenkort sinds het begin van de 20e eeuw. De coöperatieve aan- en verkoopvereniging Vroomzoop sinds 1910. En dan een tijd lang een leegstand van het pand en nu de vestiging van Hein Heun sinds 1997. En ik moet zeggen dat wij als fractie, als we het dossier doornemen en kijken naar het opwaarderen van de milieucategorie 2, of afwaarderen zo je het wilt, naar categorie 3.1 en 3.2, dat we dat vanuit de analyse die in het dossier is geboden kunnen onderschrijven. Ook eens met collega Elsinga, het is een bedrijfsvestiging. Het is een bedrijfsvestiging die daar al ruim een eeuw als zodanig ligt. En ja, als er dan een iets andere invulling komt en je kunt meebewegen, dan is dat goed. Maar ja, het is wel van relatieve rust naar wonen en recreëren naast een bloeiend en fors uitgebreid bedrijf, wat zelf opereert onder de naam Pink in Environment Solutions. En dat is een heel uitdagende benadering, staat op de website. Maar ja, dan ben je wel pink in nat en droge slootwerken en asbestsanering. En dus daar zit wel wat tussen. Wij hebben als fractie het voorstel, de zienswijze en de aanpassing en de aanleiding van de zienswijze beoordeeld. En ik ben het ook eens met collega Elsinga dat op een aantal punten uiteindelijk ook in de verdere uitwerking van het bestemmingsplan hier rekening mee houden. Maar op een aantal punten hebben wij toch ook nog vragen. Als eerste, de handhaving en het omgaan met regelgeving. De eerste vraag daarbij, klopt het dat er gebouwen gerealiseerd zijn zonder dat daar omgevingsvergunning voor verleend is? Opstallen die nu al aanwezig zijn en die eigenlijk gedacht waren in fase 3. Als tweede, is het college op de hoogte van problemen en bedreigingen die de familie Reuring uiteindelijk tot een aanleiding hebben gegeven tot aangifte bij de politie? Want dat is, als je als buren, en ondanks dat je kunt zeggen het is groot en klein, als je als buren op die manier met elkaar om moet gaan, vinden wij toch een ernstige zaak. Als derde, hoe denkt u in de toekomst de handhaving rond hetgeen wel en niet kan om deze locatie onder controle te houden? Misschien ook eens aangevend hoe vaak er een verzoek tot handhaving geleid heeft tot een bezoek in de afgelopen jaren. Dan klopt het dat op het terrein een asbestopslag wordt toegestaan. En zo ja, onder welke voorwaarden gaat het gebeuren? En mevrouw Bouwma nog even in herinnering roepend. Ja, als het stuift en je hebt een asbestopslag, dan vraagt dat toch wel, dat roept wel bepaalde angst op. Dan de opmerking van de heer Reuring als tweede categorie, de ontwatering van de schoolstraat 15. Klopt het dat het ter plekke van de erfscheiding tussen nummer 14 en 15 een scheidingsmuur gedacht is van 3 meter hoog? Ik ben ook een aantal malen op de locatie geweest en ik heb gezien, overigens ben ik het niet met de heer Elsinga eens dat de inwoners van het blokje geen last hebben. Want als je iedere dag rechts uit je raam kijkt en je kijkt tegen een lego muur van 3 meter hoog op, dan is dat niet prettig. Laat staan als aan de andere kant van het terrein dezelfde muur wordt gesitueerd. Overigens vraag ik me ook af of dit past binnen de bouwvoorschriften, want normaal mag een erfscheiding nooit hoger zijn dan 2 meter. Oké.
Dat ook nog even als toevoeging. En welke mogelijkheden zijn er inderdaad om de sloot op de Erfscheiding te handhaven voor een goede waterafvoer? Dan het meedenken met initiatieven vanuit de buurt, met name de mail van de heer Rijtenbrach. Door de verruiming van de bestemming wordt de buurt extra belast. Dat valt niet te ontkennen. En dat betreft een beperkt aantal bewoners volgens de LZH. Maar je zult erbij wonen. Als u en ik daar zouden wonen, zouden wij ook uiteindelijk bezwaar maken. Zo voel ik het gewoon aan. Waarom wilde de gemeente geen medewerking verlenen bij het uitvoeren van een sanering van het gebied wat ook door de heer Rijtenbach, we hebben die foto's gekregen, op de foto is gezet. En ja, misschien is het ook een oproep indirect aan de firma Hein Heun. Want als er opgeruimd en gesaneerd moet worden, is Heun als eerste gespecialiseerd. En als je het straatje inrijdt vanaf de schoolstraat, dan kan ik me daar wel iets bij voorstellen. En nogmaals, we hebben allemaal de foto's gezien. Dan het gebruik van de ruimte tussen schoolstraat 13 en 14. In een afgeronde procedure bij de commissie Bezwaar en Beroep is een last onder dwangsom opgelegd voor het gebruik van deze ruimte in de nachtelijke uren. Hoe denkt u als college dit in de toekomst in de hand houden, mede wanneer de hier te nieuw te situeren hal voorzien wordt van een roldeur aan de zijde van de schoolstraat en de doorrijmogelijkheid? De heer Veldmeijer heeft de vragen nu. Meneer Veldmeijer, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ja, voor de vergadering had ik even een kort onderhondje met de heer Kelder. Of eens een keer bij elkaar zouden komen. En ik, wat u net vertelde over dat stukje, het blokje, lijkt mij een uitgewezen aangelegenheid om binnenkort eens met elkaar te komen of we samen iets kunnen initiëren. Prima, ja? Dank u wel. Met dank daarvoor. Wij zoeken elkaar op. Dan de afstand tot de rooilijn van loods fase 1 ten opzichte van de te bouwen loods fase 2. Bij het voorstel gevoegde schets wordt de voorzijde van de in fase 2 te realiseren loods ten opzichte van de bestaande loods dichter op de schoolstraat gesitueerd. Waarom wordt hier niet de bestaande rollijn van de huidige loods aangehouden? En als laatste de verkeerssituatie Tonnerijk-Schoolstraat. Hoe verklaart u als college de conclusie in het dossier dat de toename van het verkeer niet leidt tot toename van problemen om het omliggende wegennet in Vromshoop? Dit terwijl wethouder Engbers als wethouder verkeer in de verkeersvisie net voor de verkiezingen heeft aangegeven dat een eerste prioriteit in Vromshoop is de verkeersproblemen op het kruispunt Tonnerijk-Schoolstraat, Oranjestraat, Hoofdstraat-Noorderweg om die aan te pakken. En nogmaals, er wordt nu gezegd, het heeft geen toename van het verkeer tot gevolg. Ja, er ligt al een probleem en we zien alleen een groeiend bedrijf, dus de problemen zullen op dit punt, nemen wij aan verder toenemen. Voorzitter, tot zover. Dank u wel. Ik wou net zeggen van maak rond u het af, maar ik was net klaar. En ik geef als laatste het woord aan de heer Kopers van de VVD, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. De VVD heeft met interesse kennis genomen van het voorstel voor wijziging van dit bestemmingsplan. Er is al veel over te doen geweest en de meningen, zeker uw belangen, lopen nogal uiteen. In het voorstel wordt recht gedaan aan de wensen van de gevestigde bedrijvigheid en geeft ruimte voor het bedrijf om haar activiteiten op een economisch gezonde manier voort te zetten. Er zijn echter ook nogal wat zienswijzen ingebracht en zelfs hier in de Raad vanavond is gebruik gemaakt van het spreekrecht om een en ander extra te verduidelijken of waar nodig nog wat aanpassingen te vragen. Voor de VVD is van belang dat bedrijvigheid in onze gemeente waar nodig de ruimte krijgt. Dit om het economische belang dat hiermee gediend is. Dit moet echter wel worden afgewogen aan het woon- en omgevingsgenot van onze inwoners. Daar zit dan ook het dilemma van deze casus. Wij zijn blij dat zelfs vele zienswijzen goed bekeken zijn en dat hiervoor ook de nodige aanpassingen zijn doorgevoerd. Ook zien wij dat het bedrijf zeer welwillend is om de omwonenden tegemoet te komen. In eerste instantie zijn wij dan ook content met het voorliggende voorstel. Wel hadden wij verwacht dat er wat meer overeenstemming met alle betrokkenen zou zijn. Gezien de ingebrachte zienswijzen en de aanpassingen van vanavond, hadden wij verwacht dat men zich al of niet grotendeels achter dit plan zou kunnen scharen. Gezien de reacties van vanavond willen wij echter nog wel even nader bekijken of de ingebrachte stukken tot wat aanpassingen zouden moeten leiden. Dank u wel. Dank u wel, dan kan de microfoon uit. Lijkt me handig. En dan kijk ik naar de heer Engbert als verantwoordelijke wethouder. Of die het woord wil of eerst nog schorsing. Meneer Engbert, aan u het woord. Voorzitter, er zijn heel veel technische vragen gesteld. En die zal ik dus ook niet gaan beantwoorden op dit moment. Dus die ik achterwege laat en daarmee dus niet beantwoord.
dat we die in een schriftelijke termijn dan eventueel doen, voor zover die aan de orde zijn. Want er gaan ook een aantal buiten dit besluit om. Dat zijn als het over het terrein van de buurman gaat, die een zienswijze ingediend heeft, dan ligt dit buiten het kader van waar de bestemming over gaat. Dus dat zijn ook zaken die niet in dit bestemmingsplan meegewogen kunnen worden, zoals de sloop, zoals de sanering van het blokje, want het zijn zaken die buiten het bestemmingsplan vallen, waar in feite de eigenaren zelf over gaan. Voorzitter, eigenlijk is er een algemeen beeld wat hier nu neergezet wordt. We zien hier dat de Hein Heun Groep graag de bedrijfsactiviteiten wil optimaliseren en verduurzamen. Daar zijn heel wat bezoeken door wethouder Oort, Oudendijk en recentelijk wethouder Scholten en Van Abbema en vele ambtelijke contacten en intensieve besprekingen aan vooraf gegaan. En er groeide steeds meer het besef dat er een totaalplan moest komen, waarbij de mogelijkheid van verzwaring van milieuactiviteit niet verwezenlijkt kan worden. De heer Kerkdijk heeft aan u een vraag, wethouder Engels. Heer Kerkdijk, aan u het woord. Dank u, voorzitter. Ja, de opening van de wethouder roept toch wel wat vragen op. Want bedoelt u daarmee te zeggen dat bepaalde zaken die de raad, en of we dat wel of niet willen, laat ik u nog even in het midden, terug zouden voorzien in het bestemmingsplan, een aantal aanvullende voorschriften, dat we die niet in kunnen brengen? Zegt u dat komt op een later moment? Ik kom daar zo dadelijk nog terug. Wethouder komt zo dadelijk terug. Hou even vast, de heer Kerkdijk. Het bestemmingsplan heeft een doel. Even, wacht even, wethouder. De heer Veldmeijer heeft ook aan u een vraag. Handelen we die ook af? De heer Veldmeijer, aan u het woord. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, ik hoor meneer Engels iets zeggen en er is net een verkiezingsuitslag geweest. En daarin hebben de inwoners duidelijk afgerekend met een bepaalde cultuur. En ik begrijp, aan de ene kant begrijp ik wel dat u zegt van ja, met het saneren van het blokje hebben we niks te maken. Maar ik denk toch, tenminste wij hopen dat het college, de gemeente daar toch een bepaalde rol voor zichzelf ziet weggelegd. Of zegt u van nou, zoek het maar uit, de inwoners. Wethouder Engels, aan u het woord. Ja, voorzitter. Kijk, ten aanzien van saneringen en situaties die in feite niet wenselijk zijn, heeft de gemeente een rol. Maar in feite de eigenaren zijn de initiatiefnemers om te komen tot zaken, veranderingen, wijzigingen. En dat kan in samenspraak met buren gaan. Maar in het bestemmingsplan dat hier nu ligt, gaat het over een afgebakend terrein waarbij de grenzen bekend zijn en die lopen niet over het blokje. Dank u wel. Nog een aanvullende vraag. De heer Veldmeijer, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Dat begrijp ik helemaal, maar u nam het wel mee. U kaart het onderwerp wel aan. Dus onze vraag is, op het moment dat inwoners van het blokje plannen hebben, ziet u dan voor uzelf een rol weggelegd daarin? Als wethouder Engels, aan nu stelt u de vraag heel terecht. Als eigenaren plannen hebben, ja, natuurlijk gaat de gemeente daarin meedenken en zeggen van hoe kunnen we dat realiseren, hoe kunnen we dat faciliteren. Dank u wel. Dan is de heer Kerkdijk, heeft ook antwoord op zijn vraag. Wethouder Engels, vervolg uw betoog. Het bestemmingsplan heeft ten doel om voor de genoemde percelen, afgekaderde percelen, een passende maatwerkbestemming te realiseren met betrekking tot bedrijfsmatige activiteiten. En voor die inhoud daarvan verwijs ik dan nogmaals naar het plan zelf. Op 4 oktober 2016 heeft deze gemeenteraad een coördinatiebesluit genomen om het bestemmingsplan en de omgevingsvergunning voor bouwen, milieu en omgevingsvergunning beperkt, een beperkte milieutoets voor de genoemde percelen gecoördineerd in procedure te brengen. Dit was eigenlijk van wezenlijk belang voor de firma Heun om dit nu te kunnen realiseren. Om te zeggen van, we hebben één plan waarin we één keer spreken met alle betrokkenen. Een afgewogen plan. Hierin is het bedrijf geslaagd. En heeft het plan grondig in beeld gebracht wat in eerste instantie voorlag. De zienswijzen hebben aanleiding gegeven, en de heer Elsinga doet er ook al op, tot wijzigingen in de planregels
de verbeelding, de toelichting, met de daarbij behorende onderzoeken. Kijk dan maar naar de data van de onderzoeken. Die zijn van, naar de zienswijze, extra onderzoeken die de firma Heun heeft aangeleverd om dit op een goede wijze te kunnen realiseren. En om hier een plan neer te leggen wat staat in die zin, wat getoetst kan worden. De firma Heun dient een plan in, doet de onderzoeken, de gemeente toetst of ze werkelijk ook voldoen aan de eisen die wij moeten stellen ten aanzien van milieu, ten aanzien van geluid, ten aanzien van verkeer, ten aanzien van alle aspecten die hier nu voorbij zijn gekomen om dat op een goede manier weg te zetten. Dus er zijn een aantal terechte opmerkingen gemaakt door de indieners. Hierop zijn aanpassingen gedaan in de stukken door de aanvrager en de ambtelijke organisatie had ook een aantal technische aanpassingen die eigenlijk verbeteringen, verduidelijkingen behoefden en die laatste versie ligt nu voor. Het samenspel, dat was er tussen de diverse vertegenwoordigers waarbij de belangen duidelijk in beeld waren en ook gewogen zijn. Voor de inhoudelijke beoordeling van de zienswijzen, verwijzen wij dus nogmaals naar de zienswijzennota, en het overzicht van enkele pagina's van alle wijzigingen die zijn aangebracht. U ziet daarin dat de wijzigingen die opgetreden zijn, waarin vooral aanpassingen gedaan zijn om activiteiten nog beter te isoleren en een plaats te geven, achter op het terrein, achter gebouwen. En daarvoor ook de muur er rondomheen, maar niet aan alle zijden. Dat was echter op die plekken waar hij in feite ook toegestaan is volgens het bestemmingsplan. Alle ruimtelijke relevante zaken worden nu namelijk vastgelegd met de aanduidingen in het plan. En daarmee worden voldoende borging gegeven naar de directe omgeving. Dus de betrokkenen hun vraag over, is dit handhaafbaar? Ja, dit is handhaafbaar. Hier kan op getoetst worden, hier kan op gekeken worden, voldoet het bedrijf aan hetgeen wat nu vastgelegd wordt. Daarover zijn we in gesprek geweest en dat heb ik ook vastgelegd. Rechtszekerheid. Alhoewel we natuurlijk hopen dat die in de toekomst niet nodig zal zijn. Voorzitter, ik heb nog een aantal vragen denk ik, die ik nu wel moet of kan beantwoorden. De vraag van de GBT. Van 15 februari is een brief binnengekomen, ja terecht, dat u de opmerking erover maakt, maar dat is geen zienswijze, dus die hoeft niet beoordeeld te worden. Maar natuurlijk zullen wij nog wel bij de stukken voegen en zeggen, die is er wel geweest. Ja, ik heb het gehad over handhaving. Asbest. Asbest in een bestemmingsplan, als daar opgenomen wordt dat er opslag mogelijk is, is er onder alle voorwaarden die er zijn, hoe asbest opgeborgen dient te zijn voordat je het mag wegzetten. Er is geen bewerking van, alleen opslag, dat wil zeggen neerzetten en daarna vervoeren naar een andere locatie, stortlocatie of waar die dan maar zijn, mag zijn. Als er iets gezegd over de rooilijn zou moeten nagaan. Een rooilijn is eigenlijk een vaste lijn die loopt tussen de woningen. En je mag er nooit voorkomen. Daarachter mag wel, maar je mag ook tot aan de rooilijn. En dan de verkeerssituatie. Het kruispunt Schoolstraat-Tonnendijk. Ja, natuurlijk is dat een heikel punt. Maar als we zien en als u ziet in het verkeersrapport wat er ligt, dat is nu onderricht qua aantallen vrachtwagens die de noordkant op gaan. Langs de Schoolstraat, noorden in, eventueel naar de Geerdijkbrug. 30%. 70% gaat het zuiden in en dan verdeelt het zich over de diverse straten. De hoeveelheden blijven onder de 100, dat zijn iets van 84 vrachtwagens die op de Tonnendijk aankomen en zich daar verspreiden. Terwijl de hoeveelheid verkeer op de Tonnendijk, en dat zal dus blijken straks uit de nadere onderzoeken die er daarvoor komen, dat die daar veel hoger zijn. Op de Noorderweg bijvoorbeeld, leest ook in het rapport, 6500 voertuigbewegingen per dag. Nou, dan is het aandeel vrachtwagenbewegingen dan
relatief heel klein. Dus qua verkeerssituatie kan een kruispunt het wel aan. Maar natuurlijk, ook daarin letten wij juist op de veiligheid, hoe die afgewikkeld wordt en of die voldoende is. Voorzitter, de andere vragen. Even kijken, de VVD heeft nog één vraag. De ingebrachte stukken, de aanpassingen daarop, die willen ze nog gaan bekijken. Nou, ik heb al gezegd in mijn inleiding eigenlijk van, dat is de stukken, de zienswijzen, aanleiding gegeven hebben tot vele wijzigingen, aanpassingen, verbeteringen om borging te hebben ten aanzien van rechtszekerheid, ten aanzien van handhaafbaarheid, duidelijkheid dat iedereen weet van waar hij aan toe is. En de regels gelden gewoon op dit bestemmingsplan en die zijn helder. Voorzitter, dank u wel. Ja, dank u wel, wethouder. Ik ga zo naar de tweede termijn, maar ik zeg u toe dat u namens het college antwoord krijgt op die vragen die nog niet beantwoord zijn. Bijvoorbeeld hoeveel handhavingsverzoeken er zijn geweest. U begrijpt dat ik op dat soort vragen heel erg alert ben bij dat soort vragen. Maar er zijn nog een paar andere technische vragen gesteld. Daar krijgt u antwoord op voordat het in de raad komt. Ik kijk nog even de raad rond. Of de heer Elsega, even kijken hoor, wie had het woord? De heer Kerkdijk wil het woord. Aan u het woord, meneer Kerkdijk. Dank u wel, voorzitter. Nou, ik heb uiteindelijk uit het betoog van de wethouder Engels begrepen dat technische wijzigingen in het dossier door het college zijn aangebracht op advies van ambtenaren. En dat houdt ook in dat wij als raad hier ook nog iets van kunnen vinden, dus ook met technische wijzigingen kunnen komen. Ik geef hierbij ook alvast aan dat wat ons betreft die technische wijziging afhankelijk van de beantwoording zou kunnen komen over de ontwatering van Schoolstraat 15, maar ook over de daar geplande erfscheiding. Wij overwegen op dat punt met een amendement te komen nadat de beantwoording binnen is. En we zullen afhankelijk van de beantwoording kijken hoe we daarmee omgaan. Dan het gebruik van de ruimte tussen Schoolstraat 13 en 14 en ook de daar al spelende bezwaar wat is ingebracht. Afhankelijk van de beantwoording zullen we daar ook met een amendement komen om de nachtelijke uren wat dat betreft in ieder geval af te schermen voor de omwonenden. En als laatste de fase 1 loods ten opzichte van de fase 2 loods en daarbij de toepassing van dezelfde rooilijn. Ook daar zullen we afhankelijk van de beantwoording met een amendement komen. En ik denk dat goed is nogmaals, en in lijn met wat collega Veldmeijer zo even ook al aangaf, nog een oproep te doen richting de firma Heun. Kijk eens achter uw bedrijf, links en rechts. En misschien zouden we er iets aan kunnen doen door wat meer sympathie daardoor in de buurt te creëren. Maar het is alleen maar een idee. Tot zover, voorzitter. Dank u wel. Dan wil ik u wel meegeven, als u met amendementen komt, alsjeblieft vroegtijdig amendementen indienen, zodat ze ook gecheckt kunnen worden op de haalbaarheid. Ik doe gewoon, uiteraard, dat is het even is afhankelijk van het ander. We zullen ervoor zorgen als college dat u op tijd het antwoord op de technische vragen krijgt. En vervolgens verwachten wij via de Griffie op tijd de amendementen, zodat ze ook op tijd goed beoordeeld kunnen worden. Want wij hebben er met elkaar niets aan dat we verkeerde besluiten nemen. Dat willen we met elkaar niet. Dus die oproep doe ik gewoon aan u allen. Dan kijk ik nog naar de heer Kobus, of u nog het woord wil. Dan kijk ik naar de heer Reusken, aan u het woord. Ik ga nu in tweede termijn ook de anderen het woord geven. De heer Reusken, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Het is geen makkelijk dossier wat hier voor ligt. Ik heb de stukken gelezen. Ik ben er zelf vandaag nog geweest. Heb ook met een bewoner gesproken. En er is veel gebeurd de afgelopen jaren. En de verhoudingen zijn verhard. En dat betreuren wij. De heer Smelt sprak daar ook al over. Maar er ligt nu wel een voorstel wat volgens de Partij van de Arbeid en GroenLinks wel voldoende recht wordt gedaan aan alle inspraak die geweest is, alle zienswijzen die zijn ingediend en waar denk ik nu vooruitgekeken moet gaan worden. En dat betekent ook dat er nu duidelijkheid moet komen over het voorstel wat er nu ligt en dat er besluiten genomen worden. Dus wat betreft steunt de Partij van de Arbeid en GroenLinks het voorstel. Tegelijkertijd zou de Partij van de Arbeid en GroenLinks ook aan de betrokken partijen willen vragen om toch nog eens een keer te kijken of ze met elkaar aan tafel kunnen gaan zitten. Want het blijven buren van elkaar. En niets is zo vervelend om in onmin met elkaar te leven. En daar is volgens mij nog wel wat te verzetten. Alleen dat kan niet door deze raad gedaan worden. Dat zult u zelf moeten doen. En daar zou ik u toch wel voor willen oproepen. En dat is ook de reden waarom ik nu hier sta en dit
nog eens een keer wil benadrukken. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Dan de heer Veldmeijer, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik ben blij met de toezegging van de wethouder dat hij een bepaalde rol voor zichzelf en voor de gemeente ziet weggelegd op het moment dat, samen met het CDA, met de inwoners, dat we met een voorstel komen. Aan de andere kant realiseer ik me ook, misschien zit u er over een tijdje niet meer. En ik vraag dan aan de voorzitter, wat is een toezegging van de huidige wethouder waard als er straks een andere zit? Helemaal geen goede vraag. Een toezegging gedaan door het college, via de wethouder is altijd een toezegging gedaan door het college. En zoals het betaamt in dit land, worden ook toezeggingen van dit college worden vervolgens ook overgenomen door een ander college. En anders wordt het weer bij u teruggelegd van wij komen onze toezegging niet na om die en die reden. Dat zijn de spelregels die wij met elkaar in deze raad hebben en die ook in bestuurlijk Nederland gewoon helder zijn. Voor alle duidelijkheid mocht het nodig zijn. Dan kijk nog een keer naar de heer Smelt of die ook nog het woord wil voeren. Niet, dan kijk even naar het college. Dan zijn er geen verdere vragen aan het college gesteld. Dus sluit ik dit debat af waarbij ik aangeef dat het college komt met antwoorden op de technisch door u gestelde vragen die niet beantwoord zijn door het college. 1. 2. Dat het naar de bespreekagenda gaat. Lijkt mij wel gezien ook de opmerking van de heer Kerkdijk om met amendementen te komen. En dan hebben wij toch wel een bespreking nodig in de raad. Ik kijk even rond of ik goed geconcludeerd heb. Dan is dat zo en komt het 15 mei op de bespreekagenda. Dan ga ik verder met agenda punt 3. Aanleg fietspad Kerkelede Rolhorst Den Ham. En ik geef GPT als indiener het woord. Sorry. De heer Stolte, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. De raadsbrief van 20 februari 2018 is voor het GBT de aanleiding om dit punt nu op de agenda van het debat te zetten. In een vorig leven, in 2009, toen zat ik geloof ik nog bij een andere partij. Toen zijn wij begonnen met enkele mensen van het bestuur van de voetbalvereniging Den Ham om te kijken naar de veiligheid van fietsers naar het sportpark. De aanleiding was de veiligheid van de fietsers en een ernstige aanrijding van mevrouw Soepenberg. Dat was in 2009. Op 17 maart 2015 is er een raadsbesluit genomen tot aanleg van het fietspad. Nu hebben wij die brief ontvangen. In die brief worden meerdere mogelijkheden aangegeven. De eerste mogelijkheid is onteigening. Nou, dat kan wel eens een langdurig proces worden in onze beleving. En de tweede mogelijkheid is het verleggen van de weg. En daar zal een kostenplaatje aan zitten. We hebben in de toelichting aangegeven, de huidige situatie aan de Kerkallee is vanwege de bomenkap veranderd. Het onderzoek is destijds uitgevoerd met de situatie waarbij de bomen aanwezig zouden blijven. Zijn de te onteigenen gronden nog wel nodig voor de aanleg van dit fietspad? Is de vraag van het GBT. En is er, kijkende naar de huidige situatie, nog bijvoorbeeld een overdekte sloot waarbij het fietspad zou kunnen worden aangelegd? De vragen van het CBT zijn, wanneer wordt het fietspad aangelegd? En de wethouder, ja, wij hebben de indruk dat het college, de wethouder, in de klem zit bij de investeerders en de projectontwikkelaars. En dat gaat ten koste van de veiligheid van onze fietsers. En hoe komen wij eruit, wethouder? En dan vraag 3. Zijn alle alternatieven wel voldoende onderzocht en in beeld gebracht? Wij hebben ons ambtelijk laten bijpraten. Wij hebben zelf ook onderzoek gedaan. Ik heb vanmorgen nog een demonstratie gehad met mensen van het GBT om te kijken, zijn er andere mogelijkheden? Nou, er zijn tegenwoordig mogelijkheden om in plaats van een sloot een duiker aan te leggen. Die duiker die kan het water afvoeren. Die duiker kan het water opnemen.
en die duiker kan het water vasthouden. Wat is er tot nu toe gebeurd? Er zijn twee voerenvelden verplaatst. Er is overeenstemming met het waterschap vechtstromen over de bedieningskast van de brug. Er zijn meerdere drempels aangelegd. Er zijn bomen gerooid. Er zijn grondeigenaren benaderd. Alleen dat laatste stukje, wethouder, dat lukt nog net niet. En is het nu nodig? Ja, want destijds in 2009 was het aantal leden van de voetbalvereniging Den Ham 500, omstreeks 500 leden. Op dit moment zijn het 900 leden. De trainingsfrequentie is alleen maar toegenomen. Er is een skatebaan, er is een tennisbaan, er is een ijsbaan, er is een in- en uitgang van de kerk, er is een in- en uitgang van de supermarkt. Kortom, het aantal fietsbewegingen is drastisch toegenomen. Dus onze vraag is, wethouder, zijn de argumenten voor onteigening wel sterk genoeg ten aanzien van de haalbaarheid van onteigening? Want dat wordt er straks naar gekeken. Wilt u afronden, want u zit al ruim boven de tijd van 3 minuten. Meent u dat? Ja. Sorry, dat was voor mij de eerste echt keer. Echt de waarheid dus. Mag ik nog één zin zeggen? De insteek van het GBT is aan dit college, maar zeker ook aan het nieuwe college. Er zijn in Den Ham nog meerdere verkeerssituaties. De situatie bij de kruising bij Harwis is onveilig. De rotonde zou in beeld kunnen komen. En de riolering in de Smitstraat moet aangelegd worden. En onze insteek voor dit college en voor het nieuwe college is om dat gelijktijdig of aaneensluitend uit te voeren. En als dat zou kunnen, dan is het GBT tevreden. Dank u wel. Ik wil net zeggen, punt. Hè. Je kunt er ook een hele lange zin maken met allemaal komma's. Dan komen we er ook wel. Dank u wel. Dan geef ik nu het woord aan het CDA. De heer Kouder, aan u het woord. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Nou, eigenlijk sta ik hier een beetje met schaamrood op mijn kaken, want we zijn nu al middels bijna 2,5 jaar bezig om een simpel veilig fietspad aan te leggen, waar we allemaal als raad unaniem over eens waren dat gewoon dat fietspad te moest komen. En dan verbaast mij dat ik nu in de stukken moet lezen dat er nu nog een nieuwe mogelijkheid wordt onderzocht om eventueel het fietspad aan de andere kant te leggen. We hebben uitvoerige debatten gehad met veiligheidsinspecteurs erbij, allerlei mensen erbij gehaald. We waren tot de conclusie gekomen dat het gewoon met spoed zou moeten gebeuren. We zijn 2,5 jaar verder en nu we komen nog geen stap verder. Ik kan er een heel verhaal van maken, maar het wordt gewoon tijd dat er een aantal dingen gebeuren. En het verbaast mij dat dit voorstel er nu op deze manier nog een keer weer voorkomt. Of we gaan onteigenen, of we gaan een ander ding doen, maar het moet gewoon gebeuren. En verder wil ik er niks van zeggen. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan wethouder Engbert. En voor de duidelijkheid, dit is een raadsbrief die gestuurd is aan de raad. Daar wordt over gedebatteerd en vervolgens sluit ik het raadsdebat af, zoals ik het afsluit, want het gaat niet naar de gemeenteraad om daar een besluit te nemen. Wethouder Engbert, aan u het woord. Ja, voorzitter, dank u wel. En terecht dat u dat zegt, hier ligt een raadsbrief die aangeeft van hoe ver het destijds stond. Er worden dus geen besluiten genomen nu. Er wordt ook in aangegeven dat er een nieuw voorstel naar de raad moet. In ieder geval, als we niet gaan onteigenen, voor een krediet. Voor aanpassingen om het wel snel te kunnen realiseren. Ik ga dan even terug naar hetgeen wat hier stond. Inbracht. Ja. Het staat allemaal in de brief, hè? Onteigening, langdurig proces. Of het wel sterk genoeg is, de onteigeningsstap, dat is juist de prescan die aangekondigd is in de brief, die in het tweede kwartaal afkomt. Dus wat we extern weggezet hebben om te kijken van, is een raadsbesluit wel voldoende om een onteigeningstraject te starten en om die kans van slagen te bieden? Nou, daar zit dus de grote vraag van of dat wel lukt. De bomenkap, ja natuurlijk heeft die plaatsgevonden. Maar daarmee is er niet voldoende ruimte om het fietspad dan in de berm te leggen. Als je de sloot erbij betrekt, en je zou zeggen, wat de GBT nu aanhaalt, van een duiker die kan opnemen, die kan vasthouden en die kan afvoeren. Een infiltratieduiker.
die bestaan. Maar die geven onvoldoende solaars om dus het achterliggende en naastliggende land te ontwateren. Want dan moet je een sloot hebben die dus daar de zaak afvoert. Maar ook die, en Stolte, ik zal u geruststellen, ook die situatie is al bekeken, maar die zullen we ook in beeld brengen in het raadsvoorstel dat naar u toe komt. Meneer Stolte heeft een vraag aan uw wethouder. Als u uw microfoon uitdoet, dan kan de heer Stolte zijn microfoon, weten we zeker dat alles goed komt. Heer Stolte, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. De afstand van het asfalt tot het midden van de sloot is 4 meter. Hier in het huis is mij verteld dat het fietspad 3 meter breed moet zijn. Dan is er nog een meter over voor een tussenliggend stukje grond. Die duiker kan de sloot vervangen. Die neemt water op. Die zorgt voor een goede afwatering. Er zijn diverse gemeenten, ik kan ze u aanreiken, maar met deze duikers wordt gewerkt. Mijn vraag is, wilt u dat eens bekijken en wilt u proberen dit misschien nog in deze periode tot uitvoer te brengen? Dat zou u sieren, want de inwoners van Den Ham, voor de veiligheid, die zitten daarop te wachten. Dit duurt echt veel te lang, wethouder. De wethouder, als u het microfoon uit doet. Wethouder, nu het woord. Ja, dank u wel, voorzitter. Jammer dat de heer Stolte niet luistert naar wat ik zeg. Ik heb u namelijk al toegezegd dat in het raadsvoorstel, dan krijgt u dus de oplossing die u bedenkt, die u aangeeft, dat daar ook uitgewerkt is van, zijn daar de mogelijkheden voor? Wat kost dat dan extra? Bedankt wel. Okay. Wat kost dat extra? Maar dat betekent ook de verlegging. Dus er komt een voorstel naar u toe waarin deze zaken naast elkaar gezet worden. En dan kunt u een besluit nemen van, wilt u de onteigeningskant kiezen? Met de pre-scan erachter? Of zegt u van, komt er extra investeringen door de aanleg van een fietspad waarbij we voldoende rekening moeten houden met de zaken die er nu liggen. En welke variant wordt het dan? Ik geef daarmee al aan, er komt dus een voorstel waarin dus een extra krediet dan eventueel aangegeven wordt voor datgene wat er dan ontbreekt. Als u zegt van nou, Rotonde Harweg, ja, ik weet wel, een wensenpakket is heel snel gemaakt en heel groot. Kan dat worden, maar daarvoor hebben we straks ook richting de verkeersvisies, dat we daar die scenario's naast elkaar leggen. Want er zijn meerdere projecten die een rotonde meer dan een half miljoen. Meerdere projecten die meer dan een half miljoen kosten. Maar u moet zeggen straks van waar. Oké. Okay. Voorzitter, dat was mijn bijdrage. De heer Kelder heeft nog een aanvullende vraag en dan ga ik in de tweede ronde houden. Waarbij ook de anderen die niet hebben aangegeven eerste termijn het woord te willen voor in de tweede termijn ook kunnen. En dan ronden we die debat af. De heer Kelder, u heeft nog een woord voor de wethouder. Wethouder, hoor ik u nu zeggen dat straks in het tweede kwartaal, u zal het zelf denk ik niet meer voorstellen, maar goed, maakt niet uit. Dan komt er een voorstel waar wij gewoon ja of nee op kunnen zeggen, waar gewoon eindelijk een stuk of een besluit in staat waar we ook van uit kunnen gaan dat het gerealiseerd wordt. Want in 2015 hebben we namelijk ook een besluit gelopen wat gerealiseerd kan worden. We zijn nu 2,5 jaar verder. Nu zegt u, maar jij komt met een nieuw voorstel. Kunt u ons een toezegging doen dat er dan inderdaad een voorstel ligt waar we een klap kunnen geven en dan ook inderdaad op korte termijn het fietspad gerealiseerd wordt? Want we zijn er denk ik allemaal klaar mee. Wethouder, aan u het woord. Ja, voorzitter, kijk. In 2015 is er niet voorzien dat dit onteigeningstraject er achteraan zou kunnen komen. Als u dat toen gezien had, dan hadden we misschien een heel ander besluit genomen. Dat lag toen niet. Nu hebben we dus de pre-scan die onderweg is. Staat in de brief wanneer die komt. Dan komt er een voorstel naar u toe waarin en de uitleg van de pre-scan en een nieuw voorstel over extra krediet. En dan, alle plannen liggen klaar. Dus de uitvoering is dan niet zo'n probleem meer. Dat gaat in overleg met de verenigingen wanneer dat dan zou moeten. En dat laat ik graag over aan de volgende college wat hier zitting gaat nemen. Maar de toezegging staat al in de brief. Tweede kwartaal komt de pre-scan af en daarna gaan we subiet aan de slag. En dat zal dan het volgende college zijn om daar zo snel mogelijk een voorstel te fabriceren wat naar deze raad komt waarover u besluit. Goed, heeft de toezegging nog een laatste? Even voor de duidelijkheid, want dit dossier duurt al zo lang. U zegt nu, er komt een voorstel waarin duidelijk staat, er zijn opties waarin als wij als raad straks een besluit kunnen nemen,
wat gerealiseerd kan worden en op korte termijn uitgevoerd worden. Dat hoor ik u zeggen. Oké, okay, dank u. De wethouder knikt, hè. Ik verwoord het eventjes, anders dan is het niet merkbaar voor de mensen die meekijken, meeluisteren. Ik geef de raad in tweede termijn het woord. Ik kijk even naar de heer Stolten, of die nog het woord in tweede termijn wil. Dan kijk ik naar de heer Kouder, wil die in tweede termijn. Dan kijk ik even naar de andere fracties of ze in tweede termijn het woord willen. Dat is dan in eerste termijn niet. Dan sluit ik dit debat af over de aanleg fietspad Kerkallee. En dan ga ik naar de stand van zaken herpositionering van het jongerenwerk. En dan geef ik de heer Van der Voet het woord om in te spreken. Voor u 5 minuten om in te spreken. Goed, voorzitter, dank u. Ik lees het voor, zodat ik niet dingen ga vergeten. Ik ga het een beetje uptempo doen, dus ik hoop dat jullie me kunnen volgen. Geacht college, geachte leden van de raad. Mijn naam is Gerben van der Voet en ik kom inspreken namens Stichting Jongerenwerk Den Ham, of kort gezegd SJDH. Een van de 4 stichtingen die betrokken zijn bij het herpositioneringstraject dat vorig jaar gestart is. De andere 3 stichtingen zijn Stichting Zorgzaam Twenterand, Stichting Reflection en Stichting Radar Uitvoering Oost. Ik dank u hartelijk voor deze mogelijkheid om in te komen spreken. Het raadsdebat over de stand van zaken van de herpositionering van het jongerenwerk in Twenterand stond al wat langer op de agenda. Het was ongetwijfeld de bedoeling van de wethouder om de raad in te lichten over de positieve voortgang die er eind 2017, begin 2018 ook nog was. Maar soms haalt de praktijk de politiek in en dat is ook nu het geval. Het bestuur van SJDH heeft geconcludeerd dat intensieve samenwerking met Stichting Zorgzaam uiteindelijk meer kost dan oplevert voor onze doelgroep. Het bestuur van Reflectie in Frieseveen is tot dezelfde constatering gekomen. SJDH en Reflectie samen hebben dit middels een brief toegelicht aan het college. En ik ga ervan uit dat de brief met u als raad ook is gedeeld. Ondanks alle goede wil om elkaar te vinden en alle energie en tijd die erin is gestoken, is het dus uiteindelijk niet gelukt. Voor de luisteraar in de raadzaal of thuis die de brief niet heeft gelezen, wil ik uit de brief een klein stukje citeren wat ik als kernpunt beschouw. De cultuur van Stichting Zorgzaam versus de cultuur Reflectie en SJDH. Stichting Zorgzaam is in onze ogen vooral gericht op structuren en processen binnen de eigen organisatie, controlegericht. De financiën zijn een constante focus, ook bij de uitvoerders. Pas als alles in de organisatie staat en klopt, kan worden nagedacht over het secundaire doel, het jongerenwerk. Het bestuur staat op afstand en de organisatie is gesloten voor derden. Op papier moet alles kloppen en de praktijk volgt het papier. Jongerenwerk wordt vorm te krijgen door professionals, ondersteund door de gemeente. Reflectie en SJDH werken juist andersom. Zij zijn primair gericht op de doelgroep, de jongeren, mensgericht. De organisatie volgt het dynamische veld waarbij het bestuur actief en betrokken is. Vanuit transparantie en laagdrempeligheid naar derden. Aan de hand van de ontwikkelingen in de praktijk wordt nagedacht over ondersteuningsbehoeften. In de praktijk moet alles kloppen en het papier volgt de praktijk. Jongerenwerk wordt vorm te krijgen door een gemeenschap. Ondersteund door professionals, ondersteund door de gemeente. Einde citaat. Nu zou u kunnen denken, ja, oké, maar dat er grote verschillen zijn, dat was van tevoren toch al bekend. Dan zeg ik, ja, dat is zo. En toch had ik van tevoren een goede hoop dat ze overbrugd konden worden. En gaandeweg het traject bleek die hoop ijdel te zijn. De hoop zat hem in het feit dat de gemeente eindelijk een stevige regierol naar zich toe trok. Er kwam een duidelijke visie vanuit de gemeente welke kant het jongerenwerk op diende te gaan volgens hem. En een actieve procesbegeleider ging aan de slag om de 4 stichtingen samen te brengen. Zij kwamen zelf echter ook snel achter dat het beslist geen sinecure was. En dat tijd en geduld van groot belang waren om dit traject te laten slagen. Tot mijn grote schrik en verbazing trok de gemeente zich vervolgens plotsklaps terug uit de regierol en stapte zelfs uit de rol van actieve deelnemer. De gemeente informeerde ons simpelweg dat ze passief volgend zouden worden. Terwijl wij als stichtingen, alle 4, dus ook Stichting Zorgzaam, tot overeenstemming waren gekomen dat een actieve rol van de gemeente juist nodig was om samen de visie, de doelstellingen en het plan van aanpak vorm te gaan geven. We wensten dus alle 4 van de gemeente een geëngageerde, outreachende rol waarin samen voortdurend de juiste benadering voor het jongerenwerk kon worden gevonden. Het jongerenwerk is altijd volop in beweging. Het denkt nadrukkelijk mee op de tijdsgeest en lokaal ontwikkelt geen enkele groep jongeren zich op dezelfde manier. Dat dynamische aspect is prachtig om in te werken, maar vraagt ook om een constante reflectie en afstemming, waarbij het perspectief van de gemeente in mijn optiek zeker niet mag ontbreken. Helemaal niet in de Twenterandse situatie waarin de organisatie zoveel van elkaar verschillen.
Toch wil ik de beschuldigende vinger zeker niet wijzen richting de gemeente. Als er één vinger wijst naar een ander, wijzen er drie stiekempjes terug. Ik denk ook niet dat deze discussie of dit debat in een verwijtende sfeer moet worden gevoerd, maar wel in een sfeer van openheid en gezonde reflectie. Want waar gaat het ook alweer over? Juist, over het creëren van een gezonde jongerencultuur, waarin jongeren zich sterk verbonden weten met de gemeenschap waarin ze leven en op een positieve manier omzien naar elkaar. Een jongerencultuur waarin met elkaar problemen voorkomen en overwonnen kunnen worden. En ik denk dat iedereen het daar ook over eens is. Dan vraag is nu, hoe organiseren we dat met elkaar als beste? U als individueel raadslid speelt daar denk ik ook een grote rol in. Controlerend, maar ook zeker richtinggevend. Ook van u als volksvertegenwoordiger wordt juist in het sociale domein een betrokken en autoritzende rol verwacht. Jongerenwerk is natuurlijk niet het domein van vier stichtingen. Ook niet slechts het domein van een fractielid dat dit toevallig in de portefeuille heeft. Goed jongerenwerk vormen we met elkaar. Onze kinderen en jongeren gaan ons allemaal aan het hart. Jongerenwerk is van ons allemaal. Voorzitter, ik rond af. De bal hebben reflectie naar SIDA nu wel teruggelegd bij het college. Met de mededeling dat we het pad van intensieve samenwerking met de RADAR juist graag willen voortzetten. Wat ons betreft heeft de herpositionering voor ons dus wel degelijk de beoogde versterking gebracht. En we zien de samenwerking met veel vertrouwen tegemoet. Stichting Zorgzaam is niet buiten beeld natuurlijk. Als netwerkpartner blijven we elkaar ondersteunen waar mogelijk. We kunnen dat alleen op dit moment niet doen vanuit het perspectief van grotere afhankelijkheid en verantwoordelijkheid voor elkaar. En ik hoop dat ik voldoende heb uit kunnen leggen binnen deze 5 of 6 minuten waarom. Vragen zijn welkom. Dank u wel, gaat verder voorzitter. Wie heeft een vraag aan de heer Van der Voet? Mevrouw Heelbrink, aan u het woord. Sorry, ik moet even wennen. Meneer Van der Voet, zou u ons een beeld kunnen schetsen hoe de situatie mogelijk zou kunnen zijn geweest als de betrokkenheid van de gemeente wel had voortgeduurd? Het is plotsklaps overgegaan van een actieve betrokkenheid naar een passief volgende rol die de gemeente heeft ingevuld. En ik merk en proef daarin dat u heeft gezegd, of dat u zegt, wij waren met de eerste rol heel erg tevreden. We hebben daarin ook successen geboekt. En nu, na een andere rol te hebben aangenomen, komen we tot het besluit dat we wel met een aantal partijen verder kunnen, maar niet met alle partijen op de uitvoering. Dus onze vraag is in hoeverre het realistisch zou kunnen zijn geweest als die rol anders gevuld zou zijn geweest door de gemeente. Ja, de heer Van der Voet, ja, de microfoon moet uit, want het gaat met camera's verkeerd. Aan u het woord. Ja, ik kan daar wel antwoord op geven, tenminste vanuit het perspectief van SIDA natuurlijk. Als van tevoren bekend was dat de gemeente 3 of 4 maanden actief de regierol zou nemen en daarna terug zou treden als passief, dan denk ik dat we überhaupt ook niet dusdanig en met zoveel vertrouwen waren ingestapt in dit traject. De kans dat uiteindelijk de vier partijen wel elkaar gevonden zouden hebben, zelfs met de rol van de gemeente, zoals ik ook al schets, was ook geen sinecure. Geen zekerheid dus. Alleen, er was wel hoop dat het had kunnen gebeuren. En ja, ik zelf vind daarin de rol van de gemeente ook echt cruciaal. Omdat, ik heb ook in de brief geschetst. Als de gemeente zich terugtrekt en het vertrouwen uitspreekt in de vier stichtingen om het zelf te doen, ja, dat legt ook een behoorlijk beslag in verantwoordelijkheidsgevoel en afhankelijkheid ten opzichte van elkaar. En als je allemaal vanuit dezelfde cultuur, vanuit dezelfde kwetsbaarheid, vanuit dezelfde perspectieven handelt, dan kom je een heel eind. Alleen daar zat hem dus vanaf het begin al wel een probleem. We hadden kansen gehad, alleen het was zeker geen zekerheid dat het ook gelukt zou zijn. Alleen, maar die hoop wilden we wel inzetten. Dank u wel. Ja. Ik kijk nu rond aan mijn rechterkant. Iemand daar. Ja, de heer Veldmeijer aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ik wil vragen, waar loopt u in de praktijk? Kunt u een paar praktische voorbeelden noemen waar u nu tegenaan loopt? De heer Van der Voet, aan u het woord. Praktische voorbeelden. Ja, kijk, jongerenwerk zoals het nu is ingericht is ook heel kerngericht. SIDA is alleen maar in de naam actief. Als organisatie hebben we een actief bestuur zoals geschetst. We hebben 20 vrijwilligers. We hebben een grote doelgroep. In principe redden wij ons als organisatie wel.
De hoop was wel natuurlijk dat we elkaar zouden versterken als organisaties en vooral de beroepskracht die hier ook aanwezig is, dat die ook de andere beroepskrachten zou vinden en dat je daarin ook in goed overleg elkaar op kan vangen en in het geval van ziekte ook in dat netwerk. Dus voor het jongerenwerk zelf, waar ook onze beroepskracht wordt geacht om een faciliterende rol in te spelen richting de vrijwilligers, zou samenwerking vooral in het professionele netwerk een grotere rol hebben gespeeld. Maar je zag nu juist het tegendeel wat gebeurde. Onze jongerenwerker die was heel veel tijd kwijt aan dit traject met de vier stichtingen, waardoor haar eigenlijke focus ook meer verschoof naar een andere focus als wat wij als bestuur wenselijk vinden. En die balans, een investering in zo'n traject is altijd nodig. Als op de langere termijn daar ook een winst verwacht werd. Nou, die balans was in het begin weg. En uiteindelijk hadden wij er geen vertrouwen in, vooral met die terugtrekkende beweging van de gemeente, dat in de toekomst dat een meerwaarde voor ons zou hebben. Dank u wel, de heer Van der Voet. Nog een aanvullende vraag van de heer Veldmeijer. Dank u wel, voorzitter. Maar bedoelt u nu feitelijk dat er te veel administratieve romslomp ook is door die samenwerking? Is dat een van de zaken waar u tegenaan loopt, waardoor u minder zich bezig kunt houden met de praktijk, met de jongeren zelf? De heer Van der Voet, aan u het woord. De laatste half jaar was dat zeker het geval, omdat men ook nog nadrukkelijk zat, vooral op uitvoerend niveau, in de voorbereidende fase. Dus de discussie bleef hangen. Hoe gaan we het inrichten, tot in detailniveau aan toe? Terwijl je hoopt dat ze direct ook in de praktijk een winslag kunnen laten zien. Maar dat heeft tijd nodig en daar is ook alle begrip voor. Maar tot nu toe heeft het ons absoluut geen meerwaarde gebracht. Dank u wel. Dank u. De heer Reusken, u gaf aan ook een vraag te hebben. De heer Reusken, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Het is wat moeilijk voor mij om opzij te kijken, omdat ik tegelijkertijd de microfoon in moet spreken. Dus dat is geen onbeleefdheid. U gaf allereerst dank voor uw betoog. In uw betoog gaf u aan geen wijzende vinger te willen wijzen naar andere partijen ten aanzien van wie is nu de oorzaak of waarom ben ik opgestapt. Maar toch zeg je heel duidelijk, Zorgzaam is een partij die veel te veel met de regels bezig is en te weinig met jongeren bezig is. En u zegt ook tegelijkertijd, te veel regels. En er was nog een punt, maar daar kom ik dadelijk wel op. Maar mijn vraag daarin is, wat heeft u zelf gedaan om te zorgen dat het proces wel op gang blijft? En welke investering heeft u gedaan om te zorgen dat het proces wel slaagt? Want u geeft heel nadrukkelijk aan, wij zijn eruit gestapt. Ja. Want, en daar heeft u twee duidelijke redenen voor aangegeven, dat was de regiefunctie van de gemeente die er meer was, dat was de tweede. En Zorgzaam is te veel en te groot en te log en te bureaucratisch. Mijn vraag is nogmaals, wat heeft u zelf gedaan? Yes. Van der Voet, aan u het woord. Ik kijk naar de microfoon. Ja, helemaal goed. Dank u voor deze vraag. Zelf heb ik en ook onze beroepskrachten ook in de overleggen gezeten voor de herpositionering. Het waren twee afzonderlijke overleggen op bestuurlijk niveau en op uitvoerend niveau. Ikzelf had zitting in het beleg op het bestuurlijk niveau, of het overleg op bestuurlijk niveau. Vanaf het begin af aan heb ik dit item van openheid en transparantie ook op tafel gelegd. Want Stichting Zorgzaam die begon ook ermee te zeggen, dat was hun allereerste punt in het allereerste overleg. Van, wij zijn eigenlijk aan de handen gebonden, want onze organisatie heeft te weinig middelen om het werk goed te kunnen doen. Ja. Op dat moment heb ik direct aangeboden, samen met andere stichtingen, om daar samen naar te kijken. En ook misschien als vier stichtingen gezamenlijk dat signaal te geven, ook richting de gemeente, wat er eventueel nodig en mogelijk kan zijn. Dus op dat moment heb ik ook die transparantie nadrukkelijk gevraagd. En al in het begin werd heel nadrukkelijk gezegd, meneer Van der Voet, met alle respect, maar interne zaken, daar hebt u niks mee te maken, dat gaat alleen ons aan. En dat is een houding die kan, die mag. Dat mag je als stichting zo zeggen, noemen. Alleen als je intensief wil gaan samenwerken, dan verwacht ik daar meer openheid in. Gaandeweg het proces, we hebben toen besloten om het eerst te parkeren. En om eerst te gaan zoeken naar punten waar we elkaar konden vinden. Nou, en daarin is ook de rol van de gemeente cruciaal geweest.
als procesbegeleider, de eerste ambtenaar die hiermee bezig is geweest, die zat daar bovenop en die probeerde daar ook in alle macht de partijen naar elkaar toe te masseren. En uiteindelijk tot een soort apotheose te komen. Ja, goed, dat was haar aanpak, maar opeens was deze mevrouw verdwenen van het toneel. En ja, vervolgens kwam er dus het bericht van ja, jullie min of meer succes met z'n vieren. Ja. Een aanvullende vraag van de heer Reusken, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Als ik uw betoog hoor, en dan ga ik u nu een gewetensvraag stellen, want die komt wel bij mij naar boven. En die ga ik toch stellen. Dit proces is in gang gezet mede op initiatief van de Raad. Denkt u, vindt u, dat er de wil was bij alle partijen om te komen tot daadwerkelijk succes van dit proces? Was die wilde, is die wilde? Heer Van de Voet, aan u het woord. Ja, die wil die was er 100%. En ik denk dat alle stichtingen ook bereid waren om tot op grote hoogte over, hoe noem je dat, over elkaar of over die eigen schaduw heen te stappen. We hebben ook nadrukkelijk gezegd tegen elkaar, wat er in het verleden is gebeurd, dat verschuiven we aan de kant. We gaan een nieuwe kans tegemoet en we gaan vol vertrouwen gaan we het weer proberen. En oprecht hebben we dat ook met vier partijen geprobeerd. En ook op persoonlijk niveau hebben we elkaar er ook echt wel in gevonden. Tot het moment dat je toch aanloopt tegen bepaalde cultuurverschillen. Maar goed, we hebben uiteindelijk ook afgesloten met een gezamenlijk overleg. Toen ook al dit bekend was, het standpunt van de reflectie en van de SEDA. En ook daarin zijn we op een goede manier uit elkaar gegaan. En misschien dat er hier en daar nog wel vragen zijn, omdat je mekaars perspectief daarin niet helemaal begrijpt. Alleen ik geloof dat iedereen wel heel goed doorhad en doorheeft dat het niemand te verwijten is. En dat doe ik ook zeker niet. De vraag in hoeverre we er nog steeds zo in staan. Ja, goed, dat dit een doorstart kan hebben op dit moment, dat geloof ik niet. Er zal eerst het een en ander moeten veranderen. De kaders moeten wel dusdanig duidelijk zijn en ook de rol van de gemeente daarin. Willen we dit een doorstart geven? En ik denk dat ook tijd nodig heeft. Maar op dit moment hebben wij daar vanuit SJDA gezien even geen behoefte aan, omdat wij nu ook een inhaalslag moeten maken voor de NAM zelf. Dus onze focus ligt op dit moment vol op de gemeenschap van de NAM, wat in feite ons hoofddoel is. Dank u wel. Dan kijk ik nog naar mijn linkerkant, daar de heer Vaters, aan u het woord. Dat kan nu nog, omdat we nu nog geen kaartjes hebben met uw naam erin. Dus meneer Precies. Vaters, aan u het woord. Altijd maar werk, voorzitter. Dank u wel. Meneer Van der Voet, dank voor uw inspraak. Ik hoor daarin een aantal zaken die wat mij betreft wel nadere duiding behoeven. Laat ik beginnen met, en de heer Reusken refereerde daar ook al even aan, het feit dat u zegt niet te willen wijzen, maar dat ongemerkt toch doet. Dus een valkuil wel met z'n allen wel eens instappen. U zegt dat in uw beleving het jongerenwerk bij Stichting Zorgzaam secundair is. Ik vind dat een hele boude uitspraak en ik vind dat u die moet onderbouwen. Dat u die concreet, en dat hoeft niet nu, dat mag ook op papier, maar ik wil hem wel onderbouwd zien. Want als u die niet kan onderbouwen, moet u hem terugnemen. Dat is één. Twee is, u zegt wat over de regierol van de gemeente. En dat zou betekenen, als ik het juist heb, dat alleen als de gemeente maar steeds de handen van de vier stichtingen blijft vasthouden, dat het dan wel lukt. Wij spreken in deze raad vaker over de regierol van de gemeente en dat wij die vaker moeten pakken. En dat betekent dat de gemeente zich ook wat terugtrekt. U hebt daar al iets over gezegd, maar ik wil daar toch graag wat meer duiding nog over hebben. U spreekt over een brief die gestuurd is namens SJDH en Reflectie. Ik ken hem niet, wellicht is hij alleen aan het college gericht, maar het lijkt mij dan goed dat u die desnoods via de Griffie alsnog aan de raad doet toekomen, zodat wij ook weten waar wij het over hebben. Dan heeft u het over, en dat verbaasde mij zo mogelijk nog meer, over te weinig middelen. Wij hebben tegen onze zin, en dat weet u, omdat de dekking destijds uit de algemene risicoreserve kwam. U heeft €42.000 en een klein beetje van de gemeente gekregen die eenmalig zou zijn en die stiekem, zeg ik maar even, structureel geworden is. Hoeveel meer middelen had u dan nog willen hebben? En hoeveel meer, want dat zei u zojuist in reactie op wat de heer Reusken, op een vraag van de heer Reusken, dat u te weinig middelen had.
Misschien heb ik het verkeerd begrepen, dan hoor ik dat graag. Dan maakt u een opmerking over het vele papier wat Zorgzaam volgens u produceert. En dat klopt, want dat vragen wij ook van hun. Wij vragen een hele duidelijke rapportage waarin aangegeven wordt hoe of wat er gebeurt met het geld wat wij ter beschikking stellen. Kunt u, dat zal voor u geen probleem zijn, ervoor zorgen dat wij als raad uiterlijk morgen de rapportages van Stichting Jongerenwerk Den Ham krijgen, zodat wij ook daar kennis van kunnen nemen, zodat wij ook bij u kunnen zien wat er met het geld gebeurt. Dat is het voor nu wel even, voorzitter. Dank u wel, dan kijkt de heer Van der Voet aan u het woord. Ja, kijk of die uit wil. Het zit u niet mee. Ja, de heer Van der Voet aan u het woord. Ja, dank u. Ja, dat was een hele rits aan vragen en inderdaad ook verwacht van de kant van het GBT. Want ik heb ook inderdaad de laatste jaren een debat gevolgd op dit punt. En het was mij bekend dat GBT inderdaad ook de visie heeft op dit punt dan hetzelfde als Zorgzaam. Dus meer vanuit de organisatorische kant. Meer vanuit, de praktijk volgt het papier. En dat proef ik nu ook een klein beetje uit uw vragen. Wij hebben niet meer middelen nodig, dat heb ik niet genoemd. Maar het is wel zo, ons jongerenwerk komt wel onder druk te staan als onze beroepskracht te veel tijd moet investeren, of op dat moment noodzakelijk, voor een herpositioneringstraject. Kijk, ons doel is niet om een team jongerenwerk alleen sterk te maken. Dat is niet het doel alleen. Het team jongerenwerk moet sterker in het jongerenwerk komen te staan. En die vertaalslag naar de praktijk, die werd gemist. En dat geldt niet alleen voor Stichting Jongerenwerk, maar dat geldt voor iedere stichting. Dus gemeente, ja, Twenterand breed. En dat is een verschil in visie, dat is een verschil in hoe je als organisatie de boel aanwandelt. En ik begrijp heel goed wat u zegt, en daarom, ik verwijt ook niet, ik leg geen schuld bij Zorgzaam. Ik leg ook geen schuld bij de gemeente, en ik wijs ook niet, beschuldigend, bewust niet. Ik wijs wel de vinger, maar dan wijs er ook weer niet terug. We hebben er allemaal een rol in, maar allemaal vanuit onze eigen perspectief. Onze eigen bubbel, zo je wil. En vanuit dat perspectief wilden we elkaar nadrukkelijk vinden. En het feit dat ik benoem dat het lijkt, in onze ogen, lijkt Zorgzaam vooral gericht te zijn op, of meer gericht op geld, om die organisatie op poten te hebben. Alleen het feit bijvoorbeeld, in het begin werd er gevraagd om een begroting te lichten door de gemeente, door Zorgzaam. Nou, daar wilden we actief aan meedenken. Hoe kunnen we dat ook, hoe kunnen we daarin helpen? Of dat ook daadwerkelijk zo was. We hebben zelfs als bestuur van jongerenwerk, we hadden een klein overschotje aan het einde van vorig jaar. We hebben zelfs nog overwogen om dat als bestuur naar Zorgzaam te doen. Om hun daarin tegemoet te komen te helpen. Pas later vernam ik ook door een briefwisseling tussen college en Zorgzaam. Dat Zorgzaam ook nog een behoorlijke reserve heeft. Waar geen aanspraak op gedaan kon worden. Ja, dan denk ik, dan trek ik de conclusie. En dat werd mij niet uitgelegd. Ik heb het ook vaak gevraagd. Maar ik kon niet worden overtuigd dat het anders was. Dan denk ik, als je dat geld niet wil besteden aan je basistaken. Geld wat per definitie voor zo'n stichting ook gemeenschapsgeld is. Ja, dan sla je in mijn optiek de plank mis. Snapt u? Dus het is niet een verwijt en er zullen ook wel argumenten voor zijn, maar die argumenten die kwamen maar niet. En dan ga je inderdaad gissen. Ik wil niet dat wij een zijspelletje. Kijk, gezamenlijk sta je voor een traject. Je gaat voor het algemeen belang voor de jongeren. Maar goed, gaandeweg bleek, en ik merk het ook uit de vraag, want het lijkt wel alsof u mij daar ook min of meer op aanvalt. En dat is ook een goed recht. En het is ook goed om dat op deze plaats te doen. Alleen, het is geen onwil, ik heb de vraag net ook oprecht beantwoord, we stonden er allemaal positief in. Maar we constateren dat het niet werkt. En ik denk ongetwijfeld heb ik een vraag van u gemist, heb ik niet beantwoord. Maar ik zal u helpen met de vragen die de heer Pater ook nog gesteld heeft over de regierol van de gemeente. Tot hoe lang de regierol mee moet gaan in een bepaald traject, dat was de ene vraag. En de laatste vraag, en dan kijken we even naar de heer Pater of het dan correct is, of u ook bepaalde rapportage aan kunt leveren aan de raad, zoals dat ook door Zorgzaam wordt gedaan. Volgens mij zijn er alle vragen beantwoord. Dus dat zijn nog de twee overblijvende vragen. En u gaat over uw eigen antwoord, dus als u zegt van antwoord niet, dan kan dat ook. Dat is ook helder.
Ja, wat betreft de rapportage, dat is geen probleem. Die zullen we u doen toekomen. Of er morgen zal zijn, weet ik niet. Morgen gaat voor mij om 5 uur de wekker. Heb ik een lange werkdag voor de boeg. Maar ik kan u beloven dat hij sowieso na het weekend komt hij bij u. Over de regierol van de gemeente. Het gaat er niet zozeer om de stichtingen bij de hand te nemen. Daar vragen wij ook niet om. Wij vragen om een volwaardige partner. De gemeente geeft de opdracht. Uiteindelijk. En een gemeente die heeft weer een ander perspectief als alle stichtingen zelf in hun eigen kennen. De gemeente is ook overkoepelend. Er zit ook politiek samenlevingsdraagvlak of signalen. En ook al is het alleen financiën. Wij zijn er naar op zoek geweest om juist die betrokkenheid bij de gemeente. En dat hoeft geen eens zozeer in uren of meer geld te zijn, maar meer ook in de organisatie. Om de gemeente daarin te prikkelen, om meer ook actief te zijn, om mee te denken in het proces van jongerenwerk. Want zoals ik schets, het is een dynamisch veld. Je moet spot on zijn. En je kan niet zeggen, over een half jaar hebben we een vergadering. Maar goed, we hebben nu dingen nodig van elkaar. Dat hoeft ook geen geld te zijn. Maar gewoon meedenken, draagvlak, support. It takes a village to raise a child. Ik merk dat uw focus inderdaad ook een klein beetje meer is gericht op wat hebt u dan nodig en geld. Het gaat niet om geld, het gaat om aandacht, het gaat om betrokkenheid. Ja. En in dat opzicht wacht ik, of hoop ik, dat de gemeente de regie neemt. Dank u wel. Kijk, de heer Paters voldoende. De heer Kelder, als laatste die u een vraag wil stellen. En dan wil ik met het debat beginnen. De heer Kelder, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer Van der Vloed. Ik heb eigenlijk maar één vraag. Een van de laatste opmerkingen die u maakte, zei, als we verder willen, dan zullen de eldere kaders moeten komen om die doelstelling te halen. Zou u mij een aan kunnen geven wat u onder die kaders verstaat? Welke kaders heeft u nodig om toch vervolgstappen te maken? Want we kunnen natuurlijk telkens malen terugkijken, maar we moeten wel stappen naar voren maken. En u geeft aan, we willen graag, dat neem ik best van u aan, maar u geeft aan, er zullen een aantal kaders gesteld moeten worden. Ik ben heel benieuwd naar wat u dan verstaat onder die kaders, die wij dan als raad en als college aan moeten rekenen. Dick van der Voet, aan u het woord. Ja, dank u voor de vraag. Eigenlijk ook een beetje een herhaling. Een van de belangrijke voorwaarden voor die kaders is dus meer betrokken gemeente. Participerend. En natuurlijk, een van de voorwaarden is ook de transparantie van alle partijen. Belangen en interne organisatiestrubbelingen. Ik hoop dat er binnen Zorgzaam op dat punt ook rust komt. Dat ze de organisatie ook goed op orde krijgen. Dat het ook duidelijk is waar ze staan. En dat ook niet iedere keer de discussie bestaat of komt te ontstaan over bezuinigen aan wat ik zie de basis. Inleveren van uren en van sluiten van inlopen en dergelijke. Dus ik hoop echt dat daar ook rust komt. Dus dat vind ik een belangrijke voorwaarde voor ons om een eventuele intensieve samenwerking weer op te starten. Maar goed, we hebben het over culturen, cultuurclash, cultuurverandering of naar elkaar toe groeien. Dat kost gewoon enorm veel tijd. En de belangrijkste voorwaarde om dat tot stand te brengen, zoals ik geschetst heb, denk ik en denk ook Reflection, is een actievere rol van de gemeente hierin. Ja, de heer Kelder heeft nog een laatste vraag aan u. De heer Kelder, aan u het woord. Nou, met name die laatste vraag, u zegt actievere rol, maar in welke hoedanigheid en wat vraagt u dan precies van de gemeente? Want op het moment dat u kan iedere week bij elkaar gaan zitten, maar als je alleen iedere week naar elkaar toe uitspreekt dat je graag 100% met elkaar verder wilt, maar dat hebben we dus nu jarenlang geprobeerd. U geeft zelf aan, er zijn aantal kaders. Vraagt u, dan zegt u dan gewoon van, wij willen als stichtingen, alle vier stichtingen moeten gewoon helder zijn, wat zijn de randvoorwaarden waar we aan moeten voldoen? En dat kan heel breed zijn. Maar hebt u gewoon een aantal handleidingen nodig waarbinnen de stichtingen elkaar zouden moeten kunnen vinden? Want blijkbaar lukt het niet door deze manier, of gewoon via gesprekken en afspraken met elkaar tot een goed verhaal te komen. Zegt u nu gewoon van de gemeente zal ons duidelijk moeten zijn in datgene waar we ons aan moeten houden, welke kant we moeten. Is dat hetgene wat u naar zoekt? Want dan moeten we daar aan werken. Heer Van der Voet, aan u het woord. Dat is ook, ook transparantie binnen de gemeente speelt daar ook een rol in. En wees duidelijk en ook inderdaad, verander niet het spel, zullen we maar zeggen, gaandeweg het proces.
Klaar. Als u klaar bent, dan is het goed. Ja, ik had een antwoord, maar ik ben even klaar. Als het u, dan is het goed. De heer Paters heeft nog een vraag of een opmerking, de heer Paters, als laatste. Het is een nabrander die niet kan. U zegt, en dan kunt u dat hopelijk onderbouwen, dat de gemeente tijdens het proces, tijdens het spel, de spelregels verandert. En wij zitten hier ook vanuit onze controlerende taak en vanuit die taak, zou ik graag zien dat u die opmerking nader onderbouwt. De heer Van der Voet, aan u het woord. Ja, aan de ene kant is dat natuurlijk de hoop of de actieve rol van de procesbegeleider in de eerste instantie. Die zich toch op een gegeven moment terugtrekt. Ook zonder dialoog wordt ons geïnformeerd dat de rol van de gemeente ineens anders is. Dat vind ik een duidelijke gamechanger. Als je spreekt over uren, vorig jaar september was er sprake van dat Zorgzaam uren in moest leveren in Frieseveen en ook een inloop moest sluiten. Daar zijn we mee aan de slag gegaan. We hebben geprobeerd elkaar daarin ook te vinden en te ondersteunen. Pas de 11e uur in december, toen eigenlijk onze kaders klaar moesten zijn. Toen bleek er in één keer wel geld te zijn voor uren, waardoor eigenlijk het spel op dat moment direct veranderde. Op zich zou je zeggen hartstikke mooi, maar het brengt ook wel weer een andere druk op het spel. Of op het vinden van elkaar. Ik denk dat wel vragen straks aan de wethouder gesteld kunnen worden door de raad. Dank u wel, meneer Van der Voet, voor uw uitvoerige ook beantwoording van alle gestelde vragen. Dank u wel. Ik ga naar de eerste ronde en dan geef ik als eerste het woord de heer Reusken aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ik sta hier toch met wat vreemd gevoel. Want de Partij van Arbeid GroenLinks heeft dit onderwerp geagendeerd. Dat hebben we volgens mij gedaan in februari voor de bespreking in maart op basis van deze raadsinformatiebrief. En ik heb net nog even nagekeken. Die was dus van eind december. En ik was heel nieuwsgierig in maart van hoe staan we ervoor? Want er ligt eigenlijk een positief verhaal waarin gezegd wordt, de besturen willen, de werkers willen, we zijn bezig, we zijn op de goede weg. En we voorzien eigenlijk dat het proces wat we in hebben gezet met elkaar, waar we hier vanuit de raad ook nadrukkelijk om hebben gevraagd, we zien een positieve en een goede ontwikkeling. Wat is er in die twee maanden gebeurd? En als ik de heer Van der Voet in zijn inspraak hoor, speelde eigenlijk ook al in het laatste kwartaal het een en ander. Ik denk dat er heel veel vragen liggen voor de wethouder. Vragen die ook al gesteld zijn net in de inspraakronde. Maar mijn vraag was in eerste instantie van, goh, vertel eens hoe het ervoor staat. En nu heb ik heel veel andere vragen. Hoe zit het met die regierol, wethouder? Hoe is die vormgegeven? En klopt het dat die tussentijds veranderd is? Wat is er volgens u nodig om dit proces weer vlot te trekken? Waarbij ik ook de opmerking wil maken vanuit de Partij van Arbeid GroenLinks. Als je kijkt naar het jongerenwerk, dat jongerenwerk, waarom doen we dat in het sociaal domein? Wij willen dat jongeren in een veilige omgeving opgroeien tot volwaardige en volwassen deelnemers aan die samenleving. Waarbij vooral gekeken moet worden naar signalering en preventie en dat daar waar het nodig is, jongeren worden ondersteund. Dat jongeren zelfstandige volwassenen kunnen worden. Dat heeft niks met papieren werk te maken, dat heeft niets met organisaties te maken, dat heeft gewoon te maken met je inzetten van jongeren. Ik ben ervan overtuigd dat alle vier de organisaties dat willen. Dat geldt niet alleen maar voor de SDEH en voor reflectie, maar dat geldt ook voor radar en dat geldt ook voor zorgzaam. En ik zou er ook voor willen pleiten en nog steeds het voorstel willen onderstrepen dat wij jongerenwerk willen wat in zijn totaliteit optrekt. Dus wat mij betreft is de opdracht niet veranderd, wethouder, en moet deze opdracht nog steeds uitgevoerd worden. En als partijen niet willen, dan is het wat mij betreft over, uit en sluit en dan gaan we verder met de partijen die wel willen. Laat ik dat ook helder hier zeggen. En ik hoor daar ook graag een reactie van de wethouder op. Een ander punt wat niet besproken is, dat betreft, wat gebeurt er nu met de inloop van Reflection? Van Flashback. Die is dicht. Wat gebeurt er met die jongeren? Daarvan is gezegd, die jongeren kunnen terecht in de andere inloop. Dat gebeurt dus op dit moment niet. Ik verwijs hier ook nog maar even bij
naar de ingezonden brief of de brief die wij hebben gekregen van de dorpsraad. Dus wat mij betreft moet daar ook wat in gebeuren. En als daar niet snel verandering komt, is wat ons betreft een motie in aantocht waarbij we het college gaan vragen om dat wel te gaan regelen. Heer Veldmeijer, aan u het woord. U heeft een vraag voor de heer Reusken. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik hoor meneer Reusken zeggen, ja, partijen die niet willen, daar moeten we dan maar afscheid van nemen. Ik zag de wethouder eigenlijk een goedkeurend knikje geven. Dan heb ik die non-verbale communicatie verkeerd begrepen. Maar kan het ook zijn dat het een botsing is van culturen en dat de oplossing daar gezocht moet worden, naar het tot elkaar komen? En... De heer Reusken, aan u het woord. Voordat je een besluit neemt om met elkaar afscheid te nemen, zul je natuurlijk eerst een traject in moeten gaan om te kijken of je elkaar kunt vinden. En vandaar ook de oproep, nogmaals, om de opdracht die er lag vanuit de vorige raad om deze vier organisaties te laten samenwerken tot één club wat zich inzet voor het jongerenwerk, staat nog steeds. En als daarbij culturen botsen, dan moet je met elkaar gaan kijken hoe kunnen we zorgen dat die culturen wel naast elkaar kunnen bestaan, maar wel in volledige samenwerking. Was u klaar, meneer Reusken, met uw betoog? Voorzitter, ik was dus bezig aan het einde van, inderdaad, van mijn betoog. Graag een helder antwoord, ook over de inloop hier in Vriezenveen. Want wat ik al aangaf, wat ons betreft, kan het niet zo zijn dat er jongeren op straat rondlopen. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Dan geef ik nu iemand, de heer Paters, want GBT, aan u het woord. Voorzitter, dank u wel. Een aantal vragen zijn al door de heer Reusken gesteld. Die hoef ik niet opnieuw te doen. Maar ik wil hem wel steunen in het feit dat hij zegt dat de vorige raad besloten heeft. En toen wij kennis namen van de herpositionering en zoals die er moest komen, dat wij zeiden dat is een goed idee, dat moet nu maar eens van de grond komen. Ik kan mij herinneren, en dat is wel een concrete vraag die ik heb aan de wethouder, dat hij toen zei, als dit niet van de grond komt, vanwege onwil van een van de partijen, dan kan dat ook gevolgen hebben voor de hoogte van de subsidie. Is dat nog steeds zo? Dan graag daar een concreet antwoord op. Ik sta hier ook een beetje, niet eens zozeer met een dubbel gevoel, maar het lijkt wel of ik 12 jaar terug ben in de tijd. Sommige dingen veranderen schijnbaar niet, maar wij doen hier al langer over inmiddels dan over het zwembaddossier en dat wil wat zeggen. Het lukt maar niet om het van de grond te krijgen. En dan vraag je jezelf wel eens af van wat zijn nou de constante factoren in dit hele verhaal? Ik zal ze niet benoemen, de wethouder zal ze zelf ook wel weten, maar het moet mij wel van het hart dat ik vind dat ook vanavond weer een aantal redelijk boude uitspraken zijn gedaan waar ik persoonlijk wel wat moeite mee heb. Alsof er stichtingen zijn in deze gemeente die niet het beste voor hebben met de jongeren, die niet willen dat wij alle jongeren de goede kant op krijgen, die niet willen en die niet erkennen dat preventief ontzettend veel oplevert, juist met de problemen die we hebben in het sociale domein. Het gaat mij aan het hart, voorzitter, dat daar een beetje een karikatuur van wordt gemaakt. En ik ben heel benieuwd naar de reactie van de wethouder daarop. De brief waarover gesproken wordt, ik ben benieuwd of de wethouder daar wel kennis van heeft en wat daar dan de inhoud van is, of hij daar iets meer over kan vertellen. Ik hoor... En daar was ik dan wel weer verbaasd over, dat bij SJDH schijnbaar een overschot is. Was dat ook bij de wethouder bekend? En als dat zo is, waarom is dan de subsidie niet verlaagd? Ik verzin zomaar iets. Hè? Maar een andere belangrijke vraag, en ik kan mij voorstellen dat de wethouder die niet nu kan beantwoorden, maar ik wil hem wel voor eens en voor altijd duidelijk hebben. Want weer komen de reserves van zorgzaam te sprake. Daar hebben wij met elkaar heel vaak over gesproken. We hebben met elkaar heel vaak gepoogd om het nu voor eens en voor altijd helder te krijgen. En ik zou graag willen, wethouder, dat u daar vanuit uw rol wellicht wat helderheid in kan verschaffen. Dat hoeft niet nu, dat mag ook door middel van een raadsbrief waar dit uit de doeken gedaan wordt. Ik ken het antwoord, maar ik ga het niet geven. Ik hoor het graag van de wethouder. Maar die herpositionering, die moet wat ons betreft doorgaan.
En bijna zou ik willen zeggen, zonder hem heel hard aan te willen zetten, maar bijna volgens de gedachte, wie niet voor mij is, is tegen mij. He, wij moeten er met elkaar van doordrongen zijn en dat vraagt heel veel van volwassen mensen die elkaar wellicht op cultuur niet vinden. Maar als het gezamenlijk uitgangspunt is, en dat wordt onderschreven, dat we het doen voor onze jongeren, dan moet het toch mogelijk zijn om daaruit te komen. En dat vraagt dan wellicht niet één bak koffie, misschien wel 12 en misschien wel 6 glazen bier. U doet maar. Maar voor onze jongeren moeten we eruit komen. Dank u wel. Dank u wel. Dan kijk ik naar de heer Kelder. Aan u het woord. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Nou, laat ik beginnen. Ik stel voor dat we bij koffie houden, niet bij bier, maar we hebben wel over jongeren. Ik ben blij dat u het zegt. Ik wist dat u daar wel gevoelig voor was. Wij kunnen het anders doen. Toen wij dit stuk kregen en de aanmelding van de heer Reuske zagen, vonden wij inderdaad ook een goed idee om het positieve geluid wat in het stuk stond bevestigd te zien door de wethouder. En het verbaast ons natuurlijk net als iedereen dat wij dan de inbreng van de heer Van der Voetmoordor, en dat hij dus namens 3 stichtingen toch eigenlijk, nou ja, hij noemt de raad er ook, waarin toch een beeld naar voren komt. En je praat zich 12 jaar, ik loop niet, nog geen 12 jaar mee, maar wel aan, een paar jaar aan de zijkant. Inderdaad, dit onderwerp is al zo vaak in orde geweest. En we draaien iedere keer om hetzelfde. Het komt iedere keer op hetzelfde terecht. We hadden allemaal een stille hoop dat het op deze manier wel geregeld zou worden. Als ik een stuk zie, wat we dus als informatievoorziening vanuit het college hebben gekregen, dan staan er andere dingen in. Dan denk ik, nou, dat lijkt de goede kant op te gaan. En ik ben dan ook, en ik heb hierbij staan, wethouder, bent u dan niet verbaasd door de inbreng die hier nu vanavond gedaan wordt? Want hier staat dus duidelijk, vervolgens wordt het besproken met de gemeente als regievoerder op dit proces. Dat zou dus in januari gebeuren. Ik hoorde dus meneer Van der Vloed zeggen dat in december in feite de stekker eruit getrokken is. Heel verbaasd. Ja, en ik ben heel benieuwd naar hoe we nu dit eindelijk eens op moeten pakken. En dan kunnen we zeggen, ja, degene die niet meer wil moet maar boeten. Nou, ik denk, ja, maar er moet wel wat gebeuren. En ik weet de oplossing nu ook niet. We zijn dat inderdaad jaren bezig, maar er moet wel wat gebeuren. En als het niet linksom wil, dan moet het wel rechtsom. Maar er moet één ding duidelijk zijn, het belang van onze jongeren is gewoon essentieel en is gewoon alle moeite waard om hier volop aandacht aan te schenken. Er zijn heel veel onderwerpen die we met z'n allen bespreken. Zwembad hartstikke mooi, maar dit onderwerp moet gewoon bovenop ons lijstje staan. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan mevrouw Hilbrink. Aan u het woord. Tenminste, even voor alle duidelijkheid, de heer Van der Voet heeft ingesproken namens Stichting Jongerenwerk Den Ham. Net even de koppeling met 3 stichtingen werd gelegd, maar hij heeft heel duidelijk ingesproken namens Stichting Jongerenwerk Den Ham. Mevrouw Hilbrink, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. We zijn heel blij dat we hier het onderwerp jongerenwerk en herpositionering daarvan nu op de agenda hebben staan. En we danken ook de PvdA daarvoor dat hij daar de aandacht voor heeft gevraagd. Het leek heel goed te gaan, ook in de brief die daarover aan ons als raad is gestuurd, waren er positieve berichten. De inbreng hebben we met ons allen gehoord. Wat onze fractie ook gehoord heeft, is dat daar ook heel veel positieve geluiden uit voortkwamen. Ook ondanks dat er veel teleurstelling was of hoe het uiteindelijk is afgelopen. En waar de stichting Jongerenwerk Den Ham nu zegt, eigenlijk waren we heel goed op weg. En is er nog steeds hoop als de gemeente ons maar duidelijk maakt dat wij het ergens voor doen. Dat we het met elkaar moeten doen, want als we het gezamenlijk doen, dan ligt er ook draagkracht. Dan hebben we een gezamenlijke taak en verantwoordelijkheid en dan willen we onze taak serieus oppakken. Wij hebben hart voor de jongeren, zeggen ze. En dat zeggen ze ook over de andere stichtingen. Ieder doet het op zijn andere manier en daar zit een cultuurverschil in, wat ook aan de orde is gekomen en wat ook zeker niet maakt dat het makkelijk is om dit tot een goed eind te brengen. Maar er wordt niet gezegd van we gooien het beltje en wanneer. Er wordt gezegd, we hebben hoop, maar help ons, want alleen kunnen we het niet, want de cultuurverschillen zijn te groot. En wat meneer Reusken aanhaalde over de inloop in Friezeveen die gesloten is, we hebben als raad gezegd, we gaan over naar 1 inloop. Dat hebben we met elkaar besloten omdat dat een bezuinigingsslag zou maken. Dat zou een gevolg kunnen zijn van de samenwerking, dat we toe zouden gaan naar 1 inloop. En het feit dat dat nu niet gerealiseerd is en jongeren een andere inloop, een ander onderkomen zoeken,
is ook een uitwerking van het cultuurverschil wat er nog is. Dat kunnen we niet zomaar ineens onder tafel schuiven. We zullen dat serieus moeten gaan nemen met elkaar en er ook tijd voor moeten nemen om dit tot een goed eind te brengen. De verwachting en de hoop is er bij de stichtingen, wat ik zo beluisterd heb. Ze zeggen alleen neem ons serieus en luister ook naar de moeite die we daarbij hebben. De heer Kelder heeft de vraag aan u het woord, meneer Kelder. Dank u wel, mevrouw. Mevrouw Hilbrink, ik hoor u zeggen, wij houden vast aan één inloop in Griezenveen. Heb ik dat goed gehoord? Ik heb gezegd, we hebben dat besloten als raad. Ik heb daar verder geen uitspraak over gedaan. Mijn vraag meneer Kelder heeft nog een aanvullende vraag. Mijn vraag is of u nog steeds daarvan overtuigd bent en dat de visie van de ChristenUnie is. Mevrouw Hilbrink. Voorzitter, aan u het woord. Onze visie is dat er maatwerk geleverd moet worden aan het jongerenwerk. En wat ons betreft moet er goed gekeken worden wat haalbaar en wat realiseerbaar is. En dan moet met cultuurverschillen rekening worden gehouden. En of dat tot gevolg heeft dat daar één of twee inlopen zijn. Het heeft onze voorkeur niet om dan over te gaan naar twee inlopen. Maar we snappen wel dat alles niet in één keer realiseerbaar is. De jongeren moeten niet tegenover elkaar komen te staan bij de inloop. Meneer Kelder, als laatste nog een vraag aan mevrouw Hilbrink. U gaat over uw eigen woorden met een goede collega te spreken. Maar ik hoor u dus nu zeggen dat twee opties voor u wel een optie is. Dat wil ik u nu zeggen. Dank u wel. Het gaat over uw eigen antwoord. Hè. Dat leert u allemaal snel van mij. Mevrouw Hilbrink, aan u het zeggen, woord. U wordt mijn antwoord in de mond gelegd waar ik eigenlijk niet wilde beantwoorden. Ik heb niet gezegd dat we over willen gaan op twee inlopen. Ik heb alleen gezegd dat het heeft tijd nodig. En ik hoop dat we toe kunnen met één inloop. En dat we daarin cultuurverschillen kunnen overbruggen met elkaar. Waarin uiteindelijk, als wij daarin het voorbeeld geven als gemeente waarin wij voorstaan dat er jongerenwerk komt voor alle jongeren in Twenterand. En wij vinden dat alle stichtingen daar een goede samenwerking voor kunnen gaan realiseren onder in eerste instantie een actieve regierol van de gemeente, dan dragen we dat ook uit naar jongeren toe. Dan kunnen we daarmee misschien ook meer bereiken dan op deze manier telkens de verschillen benadrukken. En onze vraag naar de wethouder is in hoeverre hij deze opdracht die de raad hem heeft gegeven ook serieus heeft willen oppakken en daar ook achter heeft willen staan dat er werkelijk één stichting kwam waar cultuurverschillen overbrugd zouden worden. Dank u wel. Dan kijk ik naar wethouder Binnenmars. Aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ik hoorde iemand zeggen, het lijkt net alsof ik 12 jaar terug ga in de tijd. Inderdaad, die 12 jaar die maak ik binnenkort vol. Dus ik kan dat beeld me er iets bij voorstellen. Ik denk wel dat er verschillen zijn. Maar ik denk dat er ook wat overeenkomsten zijn. Even afgaande op de feitelijke situatie. Wat heeft u van ons gekregen? U heeft een raadsbrief gekregen met de stand van zaken van december 2017. Toen was er een proces daaraan vooraf gegaan van overleg tussen vier stichtingen met een heldere opdracht, gefaciliteerd door iemand vanuit dit huis, die dat proces, omdat we van tevoren wisten. Nou, het zijn vier stichtingen die met elkaar in gesprek gaan. Er zijn inderdaad cultuurverschillen. We gaan daar met elkaar aan werken. In die fase van dat proces nemen we de besturen mee. We nemen de werkers mee. We gaan op twee verschillende levels. We gaan dat proces met elkaar in. De resultaten die we dan in dat proces in 2017 geboekt hebben, daarvan is doet de raadsbrief melding. Dus laat daar geen misverstand over bestaan. Die dingen die daarin genoemd werden, dat waren ook de situatie. Ik kan me nog herinneren dat ik in december 2017 ook bij de finale afronding was van de vier besturen. Waarin ook gezegd is, waar ook de procesbegeleider toen op dat moment ook bij aanwezig was. Waarin gezegd is van oké, dit is nu de stand van zaken. De besturen die accorderen dit. En dit wordt nu onder leiding van de besturen verder uitgewerkt door de werkers. En er wordt vervolg inhoudelijk aangegeven. Er wordt gewerkt op de manier waarop we nu met elkaar een kader hebben afgesproken. En we gaan werkende weg. Komen we vast nog wel dingen tegen. Maar die gaan we dan gewoon werkende weg met elkaar oplossen. Heer Kelder heeft de vraag aan u. Maar ik vind wel dat de wethouder voldoende ruimte moet krijgen om tot antwoorden te komen. Anders dan komt hij niet met zijn betoog klaar. De heer Kelder, aan u het woord. Ik wacht rustig af, voorzitter. Nou, ik wil even reageren op de eerste opmerking die de wethouder maakt. Die zei van, u hebt een raadsbrief gekregen met de stand van zaken van december. Maar ik heb een brief hier staan van 20 februari 2018.
Dus ik ben benieuwd of in die tussentijd u dan niet op de hoogte bent gesteld door een aantal andere ontwikkelingen. Wethouder, aan u het woord. Ja, missie is aardig om inderdaad even het verhaal te doen en even af te maken. Want inderdaad, in de veronderstelling, laat ook even, weet je, we kunnen nu heel ingewikkeld doen of ik wil proberen even een heel simpel verhaal te vertellen. Als we met vier besturen van vier professionele instellingen de afspraak hebben, jongens, dit is nu het verhaal, dit hebben we met elkaar nu, dit is de stand van zaken, dit gaan we nu verder uitwerken, de besturen nemen ook die verantwoordelijkheid, de besturen hebben één, hoe zal ik het zeggen, een soort team, een soort kartrekker aangewezen, in goed onderling overleg, dat wordt het aanspreekpunt van de vier voor de begeleiding van het proces, dan mag je er ook van uitgaan, vind ik, dat je dan niet als gemeente vervolgens bij elk overleg en bij elke stap opnieuw daar ook daadwerkelijk feitelijk bij aanwezig bent. Dan mag je ervan uitgaan dat dat op een goede manier wordt uitgewerkt totdat het tegendeel blijkt. En het tegendeel blijkt middels een brief van 9 april 2018 waarin een brief geschreven door Jongerenwerk Den Ham en Flame, dus Reflection, waarin zij eigenlijk meedelen dat eigenlijk een aantal onderdelen, er werden net al iets uit de brief geciteerd. Ik ga de hele brief niet voorlezen, maar u krijgt hem. Wat mij betreft, gewoon er stond, er zou ook op de normale, op de ingekomen stukken van het college aan u gedeeld zijn. Maar dat kan nu, wat mij betreft, ook gewoon sneller dat u hem krijgt. Maar waarin beide stichtingen eigenlijk het vertrouwen in de voortgang van het proces, verdere proces gewoon opzeggen. En eigenlijk willen stoppen met het proces. Dat is de strekking van de brief zoals die zoals je die gekregen hebt, dan kun je twee dingen doen. En wat heb ik gedaan? Ik heb gezegd, ik heb gedacht, ik heb een opdracht van de raad en die is volgens mij heel simpel. Het is heel helder, we gaan ervoor zorgen in het belang van onze jongeren dat wij integraal gaan werken als het gaat om jongerenwerk. We gaan proberen een aantal accenten te leggen als het gaat om preventie, als het gaat om outreachend werk, als het gaat om van, nou, in het hele kader van jeugd en jongerenwerk en jeugd en jongerenwerk richting eventueel varianten van jongeren en jeugdzorg, dat je daar op een goede professionele manier met elkaar aan de slag gaat. Stop even, wethouder, want ik word een beetje zenuwachtig van steeds mensen die aan links staan en dan u doorgaat. Dus dan wil ik eventjes, ja, ik probeer de wethouder de ruimte te geven, maar heeft u echt een dringende vraag waarop u interrumperen wilt op de wethouder? Die vraag stel ik u toch, en dan krijgt u het woord, mevrouw Heelbrink. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik vind de vraag dringend, anders had ik hem hier niet gesteld. De wethouder zegt, de besturen hebben in december zijn gekomen tot dit punt. En daarvan ben ik ben er sindsdien van uitgegaan dat zij de stichting verder zouden aansturen. Mijn vraag is in hoeverre de wethouder ook op hoogte is van hoe het bij de uitvoering zat. Want er zouden plannen bij elkaar komen vanaf januari. Dus in december had u, voor mijn gevoel, iets meer kunnen weten over hoe het dan daadwerkelijk eruit zou gaan zien een maand later. Want u heeft het alleen over het bestuurlijk overleg. De wethouder krijgt het woord. Aan u het woord, wethouder. Ik heb vanaf na december geen signalen die mij ertoe noopten om te zeggen van nou, ik moet nu vanuit mijn wethouder bestuurlijke verantwoordelijkheid nu aanschuiven bij een vorm van overleg of verzoek van een bestuur of wat ook. Die signalen hebben mij niet bereikt. En als ambtelijk ik ook niet de signalen krijg van, en dat bedoel ik niet in verwijtende zin, maar puur in constaterende zin, van als je in de veronderstelling bent dat een en ander inderdaad met elkaar wordt uitgewerkt en met elkaar wordt vormgegeven, dan feitelijk blijkt dan in april, middels die brief, dat dat dus op een of andere manier niet loopt zoals we dat met elkaar gewenst hadden. Dan denk ik dat middels die brief, want daar was ik in mijn betoog, heb ik gedacht, er is een opdracht en die opdracht is heel helder. En ik krijg een brief van twee van de vier besturen en we hebben een afspraak met vier besturen. Dus ik heb onmiddellijk opdracht gegeven dat ambtelijk er afspraken zijn gepland met alle vier de besturen separaat. En volgens mij heeft het eerste overleg al plaatsgevonden en volgens mij staan die overige drie ook al gepland. Zodat ik ophaal bij de vier besturen, want we praten nu over twee, maar ik wil ook weten hoe raad daar en hoe zorgzaam erin zit. Want ook die spelen zijn actor in dit proces. En dan na die gesprekken, dan maak ik de balans op en ik zeg u gewoon toe, want ik denk dat het gewoon goed is, dat als ik die balans opgemaakt heb, dat ik zo snel mogelijk die balans met u deel. En
dan aan u voorleg van dit is de opdracht, dit is de opdracht die u als raad geeft, dit zijn mijn bevindingen en dit is eigenlijk mijn voorstel voor de verdere voortgang of niet. Maar dat, ik vind het nu te prematuur en ik vind het ook niet recht doen aan de andere besturen om nu te reageren op. Maar ik heb wel een opdracht en wat mij betreft, ik geloof in de opdracht die de raad, het college aan mij heeft gegeven. Ik geloof in de afstemming en ik geloof in één integraal werken. En ik geloof dat de verschillende culturen niet een belemmering in principe zouden moeten zijn, maar juist een aanvulling en een verbreding van het totaal. Dan denk ik van, als je niet ertoe komt, blijkbaar dus, dat je toch die regierol van de gemeente dan nodig hebt. Ja, dan, nou, ik ben heel benieuwd hoe die andere twee besturen daarin staan. En aan de andere kant durf ik ook te zeggen van kijk, hoe ver ga je als gemeente inderdaad van in het faciliteren en in het begeleiden en van processen. De aanspreekpunt ambtelijk, ik weet dat dat inderdaad geregeld is, dat er gewoon een ambtenaar aanspreekpunt is voor het jongerenwerk. Dat is ook niet verrassend. Dat had ook in al wat eerder een signaal kunnen zijn van joh, in februari of maart een telefoontje op ambtelijk van nou, we lopen nu toch even vast en het is misschien toch goed dat we even opnieuw met z'n vier even om tafel gaan van hoe moet dit nu verder of we lopen daar en daar tegenaan. Nou, dan denk ik van laat ik eerst die informatie ophalen en laat ik dan de balans maken en kijken hoe nu verder. Want dat het helder moet zijn dat de opdracht en in principe dat het jeugd- en jongerenwerk een verrijking is voor de totale gemeente. Ik hoor het ook Stichting Jongerenwerk Den Ham zeggen. En dat zullen alle vier de stichtingen zeggen. Maar op het moment dat je in beelden spreekt, ben je het natuurlijk snel eens in een visie. We hebben ook al een aantal concrete zaken, u heeft in de raadsbrief gezien, een aantal resultaten. Nou, dat zijn best niet alleen maar theoretische, maar dat zijn ook hele praktische resultaten waar je het met elkaar over eens bent, waar je naartoe gaat werken. Dan denk ik van nou, dat is dat getuigt van enige professionaliteit, dat getuigt van voortvarendheid. Dat was voor mij geen reden om in januari meteen aan de bel te trekken van goh, loopt het nou en hoe gaat het? En op een gegeven moment moet je ook de regie nemen en er dicht op gaan zitten op het moment dat het nodig is. En ook enige afstand betrachten om besturen ook in die zin ook de ruimte en het respect te geven van oké, dit is de kaders, die onderschrijven jullie met elkaar, gaan ook met elkaar aan het werk en komen met een resultaat. Dat is de opstelling en ik ben het eens met een aantal sprekers van dat die opdracht er nog steeds is en zo ervaar ik het ook. De opdracht is er nog steeds om niet om er één stichting van te maken. Ik hoorde dat mevrouw Hilbrink zeggen. Het is nooit de bedoeling geweest om één stichting te maken die het jongerenwerk. Nee, de bedoeling was wel één integraal benadering van het jongerenwerk. Dat is wat anders. Dat mogen best meerdere stichtingen zijn, maar dit is nooit het doel geweest. Er moet één stichting worden. Dat heeft voor alle helderheid. Dus met cultuurverschillen, die hoeven in mijn beleving nog steeds niet de finale belemmering te zijn voor de voortgang van het proces. Dus ik wil echt weten van alle vier van hoe zitten we erin en hoe dicht staan we bij de opdracht die de gemeente verstrekt heeft. En in hoeverre staan we daar dicht op en zijn we daar bereid om daar actie in te blijven ondernemen. En dan die balans opmaken, dan komen we uiteindelijk toe van oké, we gaan met elkaar voortvarend vol ervoor om er wat van te maken. Of er zijn andere signalen en dan kom ik gewoon bij u terug. Want ijzer met handen breken, dat kan ook niet. Dus in die zin, dan op enig moment hebben we ook gezegd van de raad heeft ook uitgesproken nou, we weten dat er best verschillen zijn, maar toch vinden we het van belang en we geven elke dit college de opdracht om ervoor te zorgen dat die integraliteit toch van de grond komt. Nou, die opdracht die ervaar ik nog steeds zo, dus vandaar dat ik even schets hoe ik het nu oppak en ik op korte termijn ook terugkom bij u van, ik neem nu even op dit moment dus kennis van de brief van de beide stichtingen, even als reactie op de Partij van de Arbeid, de heer Reusken, die vroeg van is nog steeds de opdracht was één inloop in Vriezenveen, één locatie. Ja, die opdracht was er. Omdat Reflection daar ook een rol in speelde, locatie Reflection en zorgzaam met de locatie zo in elkaar schuiven. Nou, gezien deze ontwikkeling loopt dat feitelijk niet. En ik heb vrij recent een gesprek gehad, ik weet dat ze ergens anders tijdelijk een onderkomen hebben voor één of twee maanden. Ik dacht voor tenminste twee maanden.
Nou, dat is met wat mij betreft ook maximaal de tijd, en ik wou het liever nog bekorten, die gesprekken zijn op korte termijn gepland, dat we even snel kijken, toch een snel de balans opmaken van wat kunnen we ermee, hoe gaan we hiermee verder en hoe geven we dit nu met elkaar vorm. Ik kan op alle details verder ingaan, maar ik denk dat dit de grote lijn is en dit de structuur moet zijn hoe we verder gaan. De heer Reusken heeft de vraag nu. De heer Reusken, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Blij met de toezegging van de wethouder. Ik hoor hem zeggen op korte termijn, binnenkort, zeer snel, laten we het maar heel concreet maken. Kunt u dadelijk hebben de meivakantie, maar na de meivakantie terugkomen met meer informatie daarover? Want dan kunnen we het ook daarna heel snel in een raadsdebat weer aan de orde stellen. Wethouder, aan u het woord. Het is mij geleerd, ik moet nooit iets toezeggen waarvan ik niet zeker weet dat ik het waar kan maken. Ik kan de toezegging in mei, vind ik een realistische toezegging. Want als u mij zegt, van, er zit een meivakantie tussen en in sommige situaties werkt het zelfs voor 2 weken. Er zijn aardig wat gebroken weken, dus ik durf die toezegging niet te doen. Liefst zou ik zeggen de tweede week mei, maar de eerste week is al een vakantieweek bijvoorbeeld. Dus dat ga ik ook niet doen, maar ik vind in mei vind ik een kortdurende toezegging. En ik zeg u toe dat op het moment dat er al eerder signalen zijn dat die definitieve balans er in mei niet, dat dat niet haalbaar is, dan zal ik dat aan u melden met redenen om Peter waarom het niet lukt. Maar de toezegging is om daar een ultieme poging voor te doen, om dat in mei dat kader te kunnen schetsen. Oké, okay. De wethouder, de heer Reuske, heeft nog een aanvulling. Ja, nog één aanvullende vraag. Dan zal ik proberen om een slotconclusie te trekken, waardoor we niet een tweede termijn nodig hebben. Dat is even mijn, mijn loffelijk streven. De heer Reuske, aan u het woord. Prima toezegging, daar ben ik heel erg blij mee. Vooral ook het verzoek om daarin zeg maar, de inloping mee te nemen en daar ook met suggesties dan wel oplossingen te komen. Dank u wel. Nou, ik kijk uiteraard rond. Hè. De wethouder heeft een duidelijke toezegging gedaan. Hij gaat gesprekken voeren, zijn gepland, maar goed, ook dat kost tijd. Kunt u zich erin vinden met de toezegging van de wethouder dat hij, zodra het plaatje compleet is, hij bij u terugkomt? In mei, en als het niet lukt, om wat voor reden hij ook met een raadsbrief zou komen waarom het niet gelukt is. Kan ik daarmee een tweede termijn voorkomen? Ik kijk even naar links. De heer Paters. Voorzitter, dat is wat ons betreft geen probleem. Ik heb dan wel een aanvullend verzoek aan de wethouder of hij de brief en de brieven die toegezegd zijn, maar of die dan ook kan voorzien van een soort van tijdlijn. Want ik ben wel benieuwd, een soort van tijdlijn van nou, hoe hebben we het nou opgepakt? Wat was de stand van zaken op welk moment? En want ik wil wel graag wat helderder proberen te krijgen waar het dan misgaat. Dus zo'n tijdlijn erbij zou denk ik het verhaal helderder maken voor ons allemaal. Goed, de wethouder zal een ultieme poging doen. Dat zeg ik toe in plaats van de wethouder. Om het maar kort te houden, ik kijk naar de heer Kelder. Wil ook nog wat zeggen, de heer Kelder? Ik wacht even dat het goed is. Ik kan goed aansluiten bij de heer Paals en ik ga ervan uit dat de brieven waarop gesproken is dat we die in ieder geval op korte termijn krijgen. Dat is wel ja, dat lijkt me goed. Ja. U krijgt de brief die 9 april naar het college gestuurd is. Ik kijk dan verder rond, dus u kunt leven met de toezegging die gedaan is door de wethouder. En ik sluit dan ook deze debatronde af. Dank u wel, wethouder. En ik ga naar het volgende agendapunt. Dat is het agendapunt regeling innovatiefonds sociaal domein 2018-2019. En ik geef de indiener, de heer Reuske van Partij van de Arbeid, GroenLinks het woord. Dank u wel, voorzitter. Net hebben we een belangrijk onderdeel van het sociaal domein besproken. Dat ging over het jongerenwerk. Maar het innovatiefonds is niet minder belangrijk. En ik hoop dat we dadelijk daar wel op een positieve manier met elkaar over spreken. Althans, dan hoop ik dat de wethouder daar in ieder geval positieve informatie over kan geven. Niet zo lang geleden hebben we dit innovatiefonds met elkaar ingesteld. Vooral ook om te gaan kijken hoe kunnen we vernieuwing aanjagen binnen het sociale domein. Want wat we willen is dat voorveld, waar het gaat om signaleren en preventie, hoe kunnen we dat versterken? En dat is ook de reden waarom ik het graag geleerd heb. Ik zou dus graag van de wethouder willen horen van, goh, de eerste tranche loopt bijna af. Ik ben benieuwd. Zijn er veel partijen die belangstelling hebben? En
hoe loopt het eigenlijk? Dat is eigenlijk de vraag. Dank u wel. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan de wethouder, want die was de enige die hier iets over wilde zeggen. Wethouder, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Ik zou even in aansluiting op de heer Russen willen zeggen dat het vorige agendapunt, aan de ene kant het proces, had ik met u natuurlijk ook liever wat anders gezien. Maar er zit ook, ik vond het niet alleen maar een negatief onderwerp. Dat even, en het innovatiefonds sociaal domein. Ik denk dat ik kan melden, de heer Reusken is ongetwijfeld op de hoogte van het feit dat april is de maand nu waarop de eerste trans ingediend kan worden. Dat leidt op dit moment tot 3 concrete aanvragen die er nu liggen. Er is nog 1 aanvraag onder voorbehoud. We weten van meerdere partijen die elkaar bewust aan het opzoeken zijn waarvoor de april termijn waarschijnlijk niet gehaald gaat worden. Dat vinden ze zelf ook, maar die dus in alle rust toewerken naar een aanvraag in de tweede trans dit jaar. Dat zal in september zijn. We zijn er best in geslaagd om het feit dat we dat innovatiefonds nu in het leven hebben geroepen, om dat toch wat breed weg te zetten in allerlei overleggen, platformen, stuurgroepen, met onderwijs, met instellingen, is genoemd. In een sportplatform is het even naar de orde geweest dat, dat dit fonds er is. Mensen zijn erop attent gemaakt, dus het gaat leven. En we zien dat partijen elkaar aan het opzoeken zijn. Niet alleen zorginstellingen, maar van diverse en ook particuliere initiatieven die er zijn. We denken dat de eerste trans dat best al een aardige ideeën op gaat leveren. Ik moet even wat terughoudend zijn in de zin van, want de maand loopt nog en we moeten natuurlijk even kijken van in hoeverre de aanvragen, we hebben natuurlijk 37.500 euro beschikbaar voor de eerste trans. En op het moment dat dat wordt overschreden, dan moeten we even met enige terughoudendheid even kijken van hoe gaan we dat dan ook zo goed mogelijk honoreren. De hele verordening en de manier waarop we dat gaan doen, die kent u. Dus die zullen we ook gewoon gaan hanteren. Tot nu toe kan ik eerlijk zeggen, het is ook een diversiteit. Het is niet alleen maar zorg, het is niet alleen maar cultuur. Er ontstaan leuke initiatieven, laat ik zo zeggen. Ik heb het idee, zo'n eerste trans, op het moment dat we straks wat gaan honoreren, zal dat het animo voor de tweede trans alleen maar versterken, schat ik in. Maar zo werkt het vaak een beetje de vliegwielfunctie van, en dat landt in de volle omvang van, misschien moeten we ons daar ook voor gaan melden. Dus ja, en daar ben ik er heel positief over. Voorzitter, dank u wel. Wel, kijk dan de heer Reus gewoon in tweede termijn. Wil iemand anders in tweede termijn? Zo niet, dan wil ik even voor 5 minuten schorsen. En dan neemt de heer Smelt, die neemt het voorzitterschap op, omdat de laatste 2 agendapunten ik als portefeuillehouder moet optreden. Ik schors voor 5 minuten. Dames en heren, ik wil graag beginnen met het vervolg op het raadsdebat. En ik verzoek u uw plaats in te nemen. We gaan beginnen. We gaan verder met agenda punt 6. Op de agenda staat regeling toezichthoudende bevoegdheden, functionaris, gegevensbescherming. Gemeente Twenterand en de portefeuillehouder heeft mij vooraf gevraagd om enkele toelichting te geven op begripsbepalingen die in het voorstel staan. En ik wil haar graag daarvoor eerst de gelegenheid geven. Mevrouw, aan u vraag ik ook aan u het woord. Voorzitter, dank u wel dat u mij de gelegenheid geeft om even vooraf een tweetal punten aan de orde te stellen. Het is... Dit stuk is niet gemakkelijk en er staan ontzettend veel afkortingen in. En ik wil u vooraf toezeggen dat u voor de raad een lijst met afkortingen van mij krijgt en datgene wat al die afkortingen betekenen. De meeste worden wel toegelicht in het stuk steeds, maar je moet op een bepaald moment steeds weer terugzoeken van wat was het nu echt precies. Dus die toezegging doe ik vooraf voordat er allemaal vragen overkomen. En de raad die moet een besluit nemen over de punten 1 en 2. De regeling en het aanwijzen van de functionaris gegevensbeheer. Niet de punten 3 en 4, want dat is een bevoegdheid van het college. Om het totaalbeeld te krijgen, zijn ze wel opgenomen. Dus dat even vooraf. Dank u wel, mevrouw Van der Kolk, voor uw toelichting. Wat ook van belang is dat de OR vanmorgen, de OR heeft een gewijzigd voorstel en concept besluit ontvangen. En deze zijn in het raadsinformatiesysteem aangeduid met de toevoeging nieuw. Dus voor u staat er ook een nieuw stuk in uw gegevens. We gaan beginnen met het
voorstel en is aangevraagd door PvdA GroenLinks. Meneer Reuske, mag ik u het woord geven? Dank u wel, voorzitter. In eerste instantie gaf dit voorstel voor de Partij van de Arbeid GroenLinks. En overigens, als partijen onze partij noemen, zou ik het heel wenselijk en fijn vinden als partijen ons aanduiden als Partij van de Arbeid GroenLinks. En niet alleen maar Partij van de Arbeid. Ik heb vanavond een paar keer gemerkt dat alleen maar de Partij van de Arbeid werd genoemd. En ik wil GroenLinks daarin absoluut tekort doen, want wij zijn een echt team geworden deze periode. En gaan dat ook laten zien. Dus dat is even opmerking terzijde, voorzitter. Dit onderwerp is een niet onbelangrijk onderwerp. En dat was ook de reden waarom we het agendeerd hebben. Dus wat dat betreft, privacy is op dit moment een hot item. Privacy speelt op allerlei terreinen op dit moment. Op 25 mei gaat de nieuwe wet AVG. Ook wel eens een afkorting, maar dat gaat over die privacy aan de orde. En daar hebben we als gemeente heel veel mee te maken. En als je burgers en inwoners vraagt van waar vertrouw je je gegevens nog toe of waar denk je dat ze veilig zijn, wordt toch vaak nog steeds die overheid genoemd als een betrouwbare partner en wordt in ieder geval als partner gezien waar de gegevens veilig zijn. Maar er gaat wel veel veranderen. En dan is het goed om te lezen dat de gemeente Twente Rand daarmee bezig is en dat daar ook functionarissen voor worden aangesteld. Wat dat betreft heb ik een paar vragen aan de portefeuillehouder wat dit betreft onderwerp. Kunt u in het kort schetsen hoe Twente Rand ervoor staat? Zijn wij op 25 mei dadelijk klaar? En zijn in dit huis de gegevens voldoende beschermd, zoals het hoort te zijn? En zijn burgers, inwoners dadelijk ook in staat om bij u aan te kloppen, daar waar ze hun eigen gegevens willen inzien, dat die toegankelijk zijn? Want dat is een van de eisen die daarin staat. En een tweede vraag die ik daarbij heb, worden inwoners over het feit dat dit ingaat nog verder geïnformeerd? Want nogmaals, het is een niet onbelangrijk thema waar mensen dagelijks mee te maken hebben en ook met de gemeente mee te maken krijgen. Tot zover, voorzitter. Dank u wel. Dank u wel, meneer Reuschen van PvdA GroenLinks. En dan wil ik nu aan de VVD-fractie, meneer Kobus, het woord geven. Dank u wel. Het is mooi dat hiermee de gemeente gaat voldoen aan de nieuwe wet, de AVG. De VVD vraagt zich echter af of in onze gemeente deze nieuwe wet wel voldoende bekend is bij bijvoorbeeld alle sportclubs en verenigingen en stichtingen die we rijk zijn. Per 25 mei dienen alle verenigingen enzovoort te voldoen aan deze nieuwe wet en daar zal ook op gehandhaafd worden. De boetes die hiervoor in het vooruitzicht worden gesteld zijn fors. Het is de overheid dus minstens om de privacy te waarborgen via deze AVG. Daarom wil de VVD de wethouder vragen, de burgemeester in dit geval, of de gemeente iets heeft ondernomen om de verenigingen in te lichten over deze nieuwe wet en de ernst aan te geven om hier wat mee te doen. Is er ondersteuning vanuit de gemeente aan verenigingen om aan deze wet te kunnen gaan voldoen? Dat is mijn vraag. Dank u wel, meneer Kobus. Mevrouw van den Kalk, burgemeester aan uw woord. Ja, dank u wel, voorzitter. Ingaand op de gestelde vragen, de privacy is natuurlijk ontzettend belangrijk en dat voelt de gemeente ook. Dus vandaar ook dat wij zeer zorgvuldig met ook het instellen van de functionaris gegevensbeheer en dan te plaatsvangen en volgens de regelingen om dat goed op orde te hebben. En dat hebben we, als u ook vanavond, als aparte bestuursorgaan, naast ook de burgemeester en de burgemeestercollege en de commissies en de gemeenteraad. Iedereen moet het op zijn manier moet het geregeld hebben. Dus daarvoor dit voorstel vanavond als raadsdebat. En 15 mei, dan zijn we voor 25 mei. Daarin voldoen we in elk geval aan de wet. We zijn natuurlijk op alle fronten bezig om helemaal klaar te zijn voor die eisen die de wet stelt. En de gegevensbescherming is op dit moment een behoorlijk belangrijk onderwerp ook in onze organisatie. En er wordt ook op alle fronten aangewerkt om aan deze wet te voldoen. En ik kijk even naar mijn achterkant, wij voldoen ook aan de wet op alle fronten. Dus die toezegging kan ik u gewoon doen. De communicatie richt u onze medewerkers. Dat vind ik wel een heel belangrijk punt nog. En ik zal dit meenemen in mijn overleg om te kijken hoe we hierover kunnen gaan communiceren, wat de goede vormen zijn en hoe je het ook op de goede manier onder woorden brengt.
Want dat is nog niet zo eenvoudig. Omdat het gewoon, je kunt het heel simpel doen en misschien moet je dat ook wel doen. En wij zijn er voor om dat op een verantwoorde manier ook die communicatie te gaan doen. Dus ik wil het wel meenemen richting de communicatie om te kijken samen van hoe doen we dat nu richting onze inwoners. De heer Kobus vraagt, ja, je moet allemaal voldoen aan de AVG. En er wordt gigantisch veel vanuit alle gremia informatie gegeven, ook aan sportclubs, aan anderen. Het gaat om je ledenbestand en wat je wel en niet en wie dat allemaal mag doen. Vanuit de gemeente, kijk ook even naar de wethouder, hebben wij niet specifiek daar aandacht voor gevraagd. We kunnen een brief sturen, maar ik kan me haast niet voorstellen dat er iemand is die nog nooit van deze AVG heeft gehoord. Nou ja, wie ben ik? Ik wil er nog wel over nadenken, want zegt, heeft u ook mensen die ze kunnen ondersteunen? Dan moet ik zeggen, die hebben we niet. En ik vind ook dat je dan bij je koepels en bij je anderen moet gaan kijken hoe je dat op een goede manier moet doen. Want wil je dat doen, dan vraagt het heel veel van onze organisatie. Dan moet ik daar heel veel menskracht voor vrijmaken. En die heb ik niet zo rondlopen. Dat zal je ook niet verbazen dat dat niet zo is. Maar als u zegt van, zou het goed zijn om nog eens een brief te sturen of nog ergens iets op onze website expliciet voor de verenigingen te zetten, dan wil ik ook dat in mijn communicatie meenemen. Laat ik dat maar zo zeggen, dat ik probeer communicatief nogmaals iedereen erop te wijzen van deze wet is voor iedereen van belang. En denk niet van het zal mijn tijd wel duren, dat gaat niet door, het is voor iedereen van belang. En die uitdaging wil ik op me nemen om te kijken met de afdeling communicatie van hoe kunnen we nu en de burgers en al onze organisaties, instellingen, et cetera, op de goede manier informeren over deze wet. Maar ze zullen zelf iets moeten doen. En dat is nog niet zo heel eenvoudig, maar ik hoop dat de verenigingen er al mee bezig zijn. Want ik zie wel oproepen in de krant en zo waarin ik dat lees. Dus dat wil ik toch in de kader van de communicatie op me nemen. Dank u wel, portefeuillehouder. Dan zeg ik dat het ook een toezegging is wat u gedaan heeft zojuist. En wordt ook als zodanig genoteerd. Daar mag u op rekenen qua communicatie. Ik kijk even rond of er behoefte is aan een tweede termijn. Kijk naar de eerste termijn insprekers. Dat is niet het geval. De linkerzijde, de GBT ook niet het geval. Dan sluiten we dit agendapunt af. Dank u wel. Dan is dit al dus besproken. We gaan door naar agendapunt 7. Terugdringen wachttijden burgerzaken waarvoor de PVV zich heeft aangemeld en daar een toelichting op wil geven. Dit onderwerp is een verzoeken van fracties. Er ligt geen voorstel, nog conceptbesluit voor. Het onderwerp is ingediend door de PVV-fractie zoals aangekondigd. En de fractie krijgt dus hierbij het woord. Meneer Veldmeijer, aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Kijken of we om 11 uur kunnen afronden deze eerste vergadering. Wij namen kennis van de raadsbrief. Ik heb moeite om te zeggen wij, want ik zit hier met eentje, maar... Oké. Nou, ik hou het toch bij wij, dat klinkt toch niet beter. Maar wij namen kennis van die raadsbrief en... namelijk de resultaten van de genomen maatregelen om de wachttijden burgerzaak terug te dringen. Toen dacht ik van, hey, er ontbreekt toch nog wat. En ik liep daar zelf ook tegenaan toen ik mijn paspoort moest verlengen, dus uiteindelijk een ID-kaart geworden, dat ik vrij moest nemen van mijn werk om binnen de openingstijden dat te regelen. En als ik kijk naar de maatregelen, de concrete maatregelen die genomen zijn, dan is het nog steeds een probleem van mensen die zeg van 8 tot 5 werken, om binnen de openingstijden die documenten voor elkaar te krijgen. En de enige mogelijkheid is dan donderdagavond. En dan zul je altijd zien, dan kun je niet, of het is hartstikke druk. En toen dacht ik van, waarom is het niet mogelijk om mee te gaan met de tijd als gemeente, door eventueel nog een extra, ik noem maar koopavond in te lassen, of gewoon de normale openingstijden te verruimen. En dat uitsluitend als de inwoners dat ook willen. Want ik heb daar natuurlijk ook met inwoners over gesproken. En ik krijg wat dat betreft vaak een goedkeurend antwoord van, joh, daar lopen wij ook tegenaan. Dat zou mooi zijn als de gemeente die openingstijden wat ruimer zou gaan vaststellen. Dus onze vraag aan de fracties is, en je zou dat heel eenvoudig kunnen achterhalen door mensen die aan de balie komen even een A4'tje te geven met een hoofdvraag.
4 antwoorden, A, B, C, D of 3, A, B, C. En dan kijken of daar bij onze inwoners ook behoefte aan is om zo ja, de service wat te vergroten. En mee te gaan met de tijd. Dus ik wil eigenlijk van de andere fracties weten, voordat wij er iets mee gaan doen, of zij ook missen dat mensen die van 8 tot 5 werken ook eigenlijk heel lastig binnen die openingstijden hun zaak kunnen verzorgen. Dat was de vraag, voorzitter. Nou, dat kan. Daar is een debat op voor, dus u nodigt andere fracties uit om het debat te voeden met informatie. Ik kijk naar de GBT-fractie of ze behoefte hebben om te reageren. Ik inventariseer het even. Dat is het geval. PvdA GroenLinks, VVD, ChristenUnie, CDA. Goed, dan beginnen we met de inbreng van de GBT. En nu het woord, meneer Paters. Voorzitter, dank u wel. Dank ook aan de heer Veldmeijer voor het stellen van de vraag. En de vraag op zich is heel erg logisch. Zo logisch zelfs dat we hem al eens gesteld hebben. En toen is duidelijk geworden dat de behoefte niet dusdanig groot was dat overgegaan werd tot extra openstelling. Bovendien dat die extra openstelling ook een financieel gevolg heeft. Omdat je dat ook allemaal moet organiseren. De gemeente heeft al een aantal maatregelen genomen door op afspraak dingen te kunnen doen. Dus op zich heel begrijpelijk. Wij zien daar op dit moment niet de meerwaarde van in. Waar we wel over aan het nadenken zijn is of je niet het mogelijk zou kunnen maken om bijvoorbeeld op andere plaatsen mensen documenten af te laten halen als die klaar zouden zijn. En daarmee maak je het wellicht ook wat makkelijker. Denk aan bijvoorbeeld de klampen of het punt. Als je daar iets zou kunnen organiseren, dan zou dat wellicht het ook makkelijker maken, zodat mensen niet per se naar het gemeentehuis in Friesenveen hoeven. Dus dat zou wat ons betreft wel een te onderzoeken optie kunnen zijn. Dank u wel, meneer Paters. Dan de VVD-fractie, meneer Kobus. Ja, ik sluit me daar eigenlijk bij aan. Hè. Ik denk dat de vraag die meneer Veldmeijer eigenlijk stelt aan de wethouder is om te onderzoeken of het mogelijk is om de openingstijden te verruimen. Ik denk dat dat behoorlijke financiële consequenties heeft. Er zijn, dacht ik, al heel veel mogelijkheden om digitaal dingen aan te vragen. Een paspoort en dergelijke wordt zelfs al thuis bezorgd. Dus of ook een mogelijkheid voor externe ophaalloketten nodig is, waag ik ook te betwijfelen, want ik denk ook dat dat financiële consequenties met zich meeneemt. Maar ik ben eigenlijk ook benieuwd wat de wethouder daarvan vindt, of daar een onderzoek naar gedaan kan worden, wat het kost. Meneer Kobus, nu doet u het weer, zou ik haast zeggen. Maar deze portefeuillehouder is echt burgemeester. Meneer Kelder, namens de CDA. Mevrouw, oké, prima. Mevrouw Braam. Voorzitter, dank u wel. Het CDA kan zich aansluiten bij de vorige sprekers. Wij zijn ervan overtuigd dat er al voldoende hier in het huis wordt gedaan om de wachttijden bij de afdeling burgerzaken terug te dringen. Bovendien kunnen de burgers op elke doordeweekse dag terecht bij de afdeling burgerzaken. Het zij op afspraak, het zij vrije inloop. En er zijn initiatieven genomen om die wachttijden nog verder terug te dringen. Dat lijkt ons volgens nog voldoende. Dank u wel. Dank u wel. Er is niet direct de vraag gesteld aan de portefeuillehouder door meneer Veldmeijer, maar wel door de VVD-fractie, waarin gevraagd werd. Ik ben wel benieuwd naar de reactie. Ik vraag aan meneer Veldmeijer of hij akkoord is dat ik nu het woord geef aan de portefeuillehouder. Dat is akkoord. Aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Een aantal opmerkingen. Ik denk dat vanuit de afdeling en uiteraard in overleg al een aantal activiteiten zijn gedaan om de dienstverlening aan burgers te verbeteren. En het is natuurlijk wel zo, we hebben dat naar de morgen gedaan, op één morgen, op de dinsdagmorgen naar 8:00. En we hebben op de donderdagavond alle mogelijkheden om op afspraak te komen tot een aanvraag van een paspoort, bijvoorbeeld. Hè? Laat dat maar zo zeggen. En vervolgens zoveel mogelijk digitaal. En vervolgens kun je het ophalen bij de servicebalie, zodat je ook niet hoeft te wachten. Dus
Dat gaat goed. En het is natuurlijk wel zo, als er bredere openingstijden komen, terwijl we heel graag naar die digitalisering willen met z'n allen, dan, ja, dan kost dat gewoon geld. Dat is, daar doe ik ook niet moeilijk over, dat is gewoon zo. En de uitdaging die de afdeling, ook naar aanleiding van wat ze zelf ook zagen bij de wachttijden, hebben ze dat op een perfecte manier opgepakt. En je merkt ook dat het voor de burgers ook heel fijn is dat ze op afspraak kunnen komen. Ook op de donderdagavond. Maar je hebt daar ook als burger wel een verantwoordelijkheid dat je niet bedenkt, ik ga volgende week weg en ik moet nu een nieuw paspoort. Dat is natuurlijk ook echt een verantwoordelijkheid die ook wel bij de burgers ligt. En dan moet je ook kijken van hoe ga ik daar op een goede manier mee om. En in de drukke maanden zijn we ook bezig om steeds meer weer afspraak, afspraak, afspraak. Dat kan. En als je één keer binnen bent, dan word je ook gewoon geholpen. Ook al zit je een half uur in de wachtlijst. Ook dan word je geholpen. Ik spreek ook met de mensen regelmatig. Ze zeggen van ja, soms werk ik wel een half uur langer door. Er wordt weer gecompenseerd en zo, maar dat gebeurt dus wel. Dus iedereen wordt wel geholpen. Maar als je zegt van ik neem niet, ik wil geen afspraak, maar ik ga er zo heen, dan loop je heel duidelijk dat risico. Wat voor de mensen van burgerzaken ook niet heel prettig is. Dan het punt van op andere plekken je paspoort kunnen halen. Dat is, vind ik, een boeiende. Heeft ook natuurlijk met personeel te maken. Maar wat het, waar het ook mee te maken heeft, is met privacy. Het onderwerp van net. Als ik nu kijk hoe met de paspoorten wordt omgegaan, kluis, wie erbij mogen. Het zijn bepaalde mensen die er maar bij mogen, verder niet. Dat heeft allemaal te maken met privacy. Ga je dat vervolgens ergens anders naartoe brengen, heb je heel wat privacypunten waar je iets mee moet. Dus ik zou dat in elk geval op dit moment zeker ontraden en zeggen van nou, we kunnen ook onderzoek doen, maar ik kan u nu al voorspellen dat er heel veel zaken bij komen zonder dat ik dat helemaal uitgezocht heb van waar het dan precies om gaat. Voorzitter, tot zover mijn inbreng naar aanleiding van een aantal gestelde vragen gemaakte opmerkingen. Ik word niet zo nerveus als dat iemand staat. Dat zie ik net hoor, maar ik zie dat het een interpretant is. Meneer Laanman, u wilt de vraag stellen aan de portefeuillehouder. Ja, een vraag, zeker uw opmerking. We hebben een pilot gehad en ik ben benieuwd of die nou loopt of niet. Dat de paspoorten en rijbewijzen, dat die thuis bezorgd werden. Dus dat was ook een extra service, moest wel voor betaald worden, maar dat was zo'n extra service, dan werden ze thuis bezorgd. Maar ik ben benieuwd of die nog loopt en of u dat ook... We hebben afgesproken dat die 2 jaar zou lopen, dit is het 2e jaar. En aan het eind van 2 jaar wordt er een evaluatie gedaan. Als u kijkt naar privacy, is het allemaal op een zeer zorgvuldige manier geregeld. Dus hij loopt nog. Dus dan worden de paspoorten, et cetera, worden thuis bezorgd tegen betaling van een bepaald bedrag. Een interruptie van de PVV over de beantwoording. Aan u het woord. Dank u wel, voorzitter. Dus als ik het goed begrijp, vraag ik aan de portefeuillehouder via u, voorzitter. Iemand die van 8 tot 5 werkt, die heeft alleen de beschikking over de donderdagavond. Dat is de enige mogelijkheid voor hem om hier zijn zaken te regelen. Ten tweede zou ik, dat is een feit dus, een constatering. En ten tweede zou ik willen vragen, is er wel eens onderzoek naar gedaan naar ruimere openingstijden en de bijbehorende kosten? We hebben dat de vorige keer heel duidelijk uitgezocht en we zijn tot deze oplossing gekomen waarvan we gezegd hebben van die voldoet ook aan de wensen van onze burgers. Want men hoort er heel veel positieve geluiden over, ook dat ze niet meer hoeven te wachten. En mensen die wel moeten wachten, die vinden het ook wel heel leuk om hier te gaan zitten, want je kunt koffie en thee pakken en dan kun je aan de tafel een krantje lezen. Dus dat is heel verschillend hoe mensen er tegenaan kijken. Maar op dit moment hoor ik via mijn medewerkers geen klachten. En ik vind ook dat ze dat met elkaar als team op een zeer zorgvuldige manier doen. Dank u wel voor uw beantwoording, portefeuillehouder. De inbrenger was de PVV-fractie. Heeft er nog behoefte aan een tweede termijn? Zijn er andere fracties die behoefte hebben aan een tweede termijn? Ik constateer dat niet het geval is. U bent van mij nog een antwoord verschuldigd hoe we agenda punt 6 afhandelen. En gezien uw inbreng stel ik u voor om agenda punt 6 van zojuist op de akkoordagenda te plaatsen. Ik zie instemming, dan gaan we dat als volgt doen. Agenda punt 7 wordt niet doorgevoerd in de raad, dat heb ik u net verteld, dat was een verzoek van fracties. Als de PVV-fractie hier wat mee wil, dan zullen ze dat moeten amenderen, of een voorstel moeten doen, of een initiatiefvoorstel moeten maken. Dat is ook aan u als fractie hoe u daarmee om bent te gaan. Dan constateer ik aan het eind
van deze avond dat het ruim 11 uur en net geen 11 uur is geworden. Maar dat we constructief vergaderen met elkaar. Dank u wel voor uw allen inbreng. En ik wens u allen een veilig thuiskomen.